Dames en heren, goedemorgen. Goedemorgen. Klokslag 9 uur. Dus ik stel voor dat wij gaan beginnen. Voor degenen die mij niet kennen, laat ik dan beginnen met een stukje introductie. Arjan Verwoerd, partner bij BDO. Ik mag ook leiding geven aan onze branchegroep woningcoöperaties. En ben zelf dus als accountant ook betrokken bij een aantal controles, dan wel adviestrajecten bij woningcoöperaties. Ik ga deze ochtend zeker niet alleen presenteren. Qua agenda gaan we jullie zo meteen ook nog even in meenemen. Zullen jullie zien dat het een drietal onderwerpen zijn, waarbij we na alle drie de onderwerpen ook even een pauze zullen nemen. En na het laatste onderdeel, dan zijn jullie uiteraard free to go. Dus dan is zo ongeveer de lunch ook wel aangebroken. Een paar logistieke punten. Ik zou iedereen willen vragen om het geluid uit te zetten. En bij voorkeur ook de camera ook uit. Omdat de bandbreedte anders wat beperkingen op kan leveren. We zijn vanmorgen met een hele mooie groep. Afhankelijk of dat alle deelnemers die ingetekend hebben ook gaan komen. Maar totaal een 80, 90 deelnemers. Dus uiteraard leuk, maar dan helpt het om de bandbreedte zo efficiënt mogelijk te kunnen gebruiken. Deze virtuele bijeenkomst wordt opgenomen ook. Dat past ook om dat aan de voorkant te delen met jullie. Waarom wordt die opgenomen? Zodat eventuele geïnteresseerden ook nog een stukje zouden kunnen terugkijken. Dan wel als jullie delen buitengewoon interessant vinden, dat jullie dat zelf ook nog kunnen terugzoeken. Nou, wat mij betreft gaan we dan meteen door, waarbij we deze aspecten, de spelregels van dit webinar hebben gedeeld. Dan komen we bij de agenda. Ik zal zo meteen zelf starten met een deel wat met name accountancy jaarverslaggevings georiënteerd is. Dan hebben we rond de klok van 10 een 10 minuten pauze ongeveer. Vervolgens zal met name collega Sander van der Veen en met een tweetal andere collega's die zich ook nader zullen voorstellen, die gaan jullie meenemen in fiscale actualiteiten. Dat zal dan rond een uur of 11 afgerond zijn. Waarbij we dus weer een tweede pauze dan zullen hebben. En om 10 over 11 zal Gert-Jan Wijman, teammanager ook bij het WSW, jullie meenemen in een aantal actuele aspecten die nu vanuit het zichtveld van het WSW spelen. Dus wij hopen jullie daarmee een compleet voldragen programma aan te kunnen bieden. Met verschillende invalshoeken van actuele thema's die nu spelen. En dan hopen we dus, zoals de agenda aangeeft en in de uitnodiging is opgenomen, rond de klok van 12 ongeveer af te kunnen ronden. Dan ga ik meteen door naar het accountancy deel, het jaarverslaggevingsdeel. Ik heb mezelf net al wat nader voorgesteld, dus daar zou ik het bij willen laten voor introductie van mijzelf. Meteen doorgaat naar de harde inhoud, overzichtelijke agenda. Enerzijds zullen we stilstaan, of met name kan ik beter zeggen, zullen we stilstaan bij een wijziging in de jaarverslaggeving, die op zichzelf redelijk vriendelijk lijkt, maar toch wel wat impact heeft voor coöperaties. Tevens wil ik stilstaan bij het controleprotocol 2021, dus met name voor de DVI 2021. En tot slot zou ik zeggen, wil ik jullie meenemen in een analyse die vanuit de autoriteit woningcoöperaties, we hebben hier ook nog bij staan WSW, maar dat is primair de autoriteit woningcoöperaties, periodiek twee keer wordt opgesteld, waarbij het wat ons betreft waardevol is om die ook met jullie te delen en ook te kijken wat jullie daar wellicht zelf mee zouden kunnen. De uitkomst de Prinsjesdag, gaan we parkeren voor het accountantsdeel, omdat die uitkomsten grotendeels fiscaal gedreven zijn en dat ook terugkomt in de toelichting die Sander, collega Sander van der Veen, dus fiscaal partner bij ons, zal toelichten. Dan komen we op het eerste inhoudelijke aspect, de wijzigingen in de jaarverslaggeving 2021. Nou, laat ik beginnen met goed nieuws. Eigenlijk is er tussen aanhalingstekens maar één wijziging. Dat is dan ook meteen het goede nieuws. Het wat minder goede nieuws is dat die wijziging tekstmatig niet zo veelomvattend lijkt, maar toch best wel wat impact heeft voor coöperaties.
Dus dit is ook het hoofdmoot van waar ik jullie vanmorgen dan in het eerste deel in mee ga nemen. Wat is er nu veranderd ten opzichte van 2020? We hebben dat hier weergegeven. De definities die zijn aangescherpt. Met name de definitie voor wat kwalificeert nu als vastgoed in ontwikkeling. Belangrijk om die definitie scherp te hebben. We gaan daar gezamenlijk wat doorheen lopen. Eerste definitie voor vastgoed en exploitatie. Dat zal geen verrassing wekken. Vastgoed dat jullie als woningcorporatie, als toegelaten instelling, aanwenden voor de verhuur. Dus bestaand vastgoed. Wat is dan vastgoed in ontwikkeling? En dat is dan vastgoed in ontwikkeling bestemd voor de eigen exploitatie. Dat gaat om nieuw te ontwikkelen vastgoed. En vastgoed in ontwikkeling dat uiteindelijk bestemd is voor de verhuur. Nou, dat lijkt allemaal heel logisch, maar daar zitten wel een aantal belangrijke aanpassingen in ten opzichte van vorig jaar. En die hebben we navolgend dan opgenomen. Dus de herclassificatie van vastgoed in exploitatie naar vastgoed in ontwikkeling, die is verduidelijkt. Met verduidelijkt wordt dan meestal in jaarverslaggevingstermen bedoeld. Dat is strikter geworden. En wat er daarnaast ook verduidelijkt is, dus ook strikter is geworden, is het treffen van een voorziening voor onrendabele investeringen in bestaand bezit. Waarom is dat nu gewijzigd? Enerzijds om meer consistentie te realiseren tussen woningcorporaties binnen de totale woningcorporatiegroep. Anderzijds om ook te pogen de vergelijking tussen corporaties en commerciële vastgoedbeleggers ook wat beter op elkaar uit te lijnen. Dus de doelstelling onderaan deze slide weergegeven moet leiden tot een eenduidige interpretatie van de verwerking, waarbij de achterliggende gedachte, misschien ook wel goed om die te schetsen, ook is dat corporaties op enig moment in de tijd hun jaarverslaggeving zullen moeten gaan rapporteren in XBRL-format. Dat is een geautomatiseerde format. Alles wat zo uniform mogelijk is, leent zich er ook voor om verder te automatiseren. En hetgeen wat verder geautomatiseerd is, dat zou in potentie moeten kunnen leiden tot verdere efficiëntie, dan wel het reduceren van foutkansen. Dus dat zijn ook belangrijke achterliggende overwegingen erbij. Waarom is nou dat onderscheid tussen vastgoed in exploitatie en vastgoed in ontwikkeling van belang? Dat heeft met name te maken met het verschil in de waarderingsgrondslagen. Voor vastgoed in exploitatie is de waarderingsgrondslag, zoals jullie ongetwijfeld allemaal weten, de marktwaarde in de verhuurde staat. Voor vastgoed in ontwikkeling is de waarderingsgrondslag formeel gezien historische kostprijs. We hebben dat hier genoemd vervaardigingsprijs, dan wel de lagere marktwaarde. Veelal, moet ik wel eerlijk zijn, zien we dat projecten bij woningcorporaties een onrendabele top kennen. Dus dan kom je ook alweer op die lagere marktwaarde terecht. Maar de formele invalshoek is wel dat er dus een onderscheid is in de route naar de finale waardering toe. Nou, wat zagen we nou in de praktijk? Toch nog even terughalend van waarom is dit nou wellicht anders voor woningcorporaties in 2021 dan in voorgaande jaren? Wat we zagen was met name bij renovaties of ingrijpende verbouwingen, dat het vastgoed overging van vastgoed in exploitatie naar vastgoed in ontwikkeling. Meestal administratief bij corporaties werkt het zo dat er een project gevormd wordt in een projectadministratie, ongeacht of sprake is van nieuwbouw of een aanpassing in het bestaande bezit. Dus met name bij renovaties, grootschalige verbouwingen. Dat gaat over bestaand bezit. Er werd ook een project gevormd en door het vormen van een project was vervolgens de administratieve verwerking in de jaarrekening dan ook onder dat vastgoed in ontwikkeling. En dat betekende ook dat de na-investeringen in bestaand vastgoed veelal werden verwerkt bij in ontwikkeling. Terwijl de betreffende woningen wel in exploitatie bleven. En dat laatste, daar kom ik zo meteen wat verder op terug. Hoe dat je daar nou naar kan kijken qua uitplaatsing van bewoners, geen uitplaatsing van bewoners. En hoe dat in de aangepaste regelgeving dan is bedoeld. Maar hierbij dus samenvattend met name de duiding van waarom zijn die wijzigingen nou doorgevoerd. En die wijzigingen zijn dus nu in het theoretisch kader dan ook opgenomen.
Dan belangrijk om stil te staan bij de hoofdregels voor de presentatie van het vastgoed in exploitatie, ofwel het vastgoed in ontwikkeling. Waarbij dus wat boven aan de slide is weergegeven, een analogie gemaakt is naar RJ 213. En RJ 213 voor de intimi onder ons, dat zijn de regels voor de Raad van de Jaarverslaggeving voor commerciële vastgoedbeleggers. Die voor de nieuwe woningwet, en met nieuwe woningwet doel ik dan op de woningwet vanaf 2015-2016, dus inmiddels al een tijdje geleden geïmplementeerd. Maar die RJ 213 die werd voor die tijd ook toegepast door een aantal woningcorporaties. En vanaf dat moment passen jullie allemaal RJ 645 toe, die specifiek voor woningcorporaties is ingericht. Nou, wat zijn nu die hoofdregels? Eerst voor vastgoed en exploitatie. Welke panden of verhuureenheden komen daar nu onder te staan? Nou, alle panden die kwalificeren voor duurzame exploitatie door middel van reguliere huurcontracten. Met daarbij dus, wat ik net ook heb toegelicht, waardering tegen marktwaarde in verhuurde staat. Wat is nu de hoofdregel voor vastgoed in ontwikkeling? Bestemd dan voor de eigen exploitatie. In essentie nieuwbouwprojecten of vastgoed in ontwikkeling in de combinatie sloop-nieuwbouw. Essentie is daarbij, er wordt een heel nieuw actief vervaardigd. En de waardering, wat ik net ook heb toegelicht, is daarbij tegen verkrijgingsvervaardigingsprijs. Dan wel gecorrigeerd naar een lagere marktwaarde. Nou, dan in de blauwe tekst, wat betekent dat nu ten opzichte van de bestaande praktijk? En dan zien we dat met name terug bij duurzaamheidsinvesteringen. Dus zonnepanelen, isolatie, isolatie zowel van muren als van vloeren en of dak. Nou, met name het eerste bullet point dan. Uitgaven die werden vaak als projectkosten geboekt en opgenomen op de balans als vastgoed in ontwikkeling. En dan vervolgens als het hele project klaar was, werd dat overgeboekt naar het vastgoed in exploitatie. Nou, dat is dus nadrukkelijk niet meer de bedoeling vanaf de jaarverslaggeving 2021. Dus daarbij hebben we gezegd, dat mag niet meer. Vastgoed in ontwikkeling, dus going forward, vanaf dit boekjaar, ziet daarmee alleen nog toe op nieuw te vervaardigen activa. En uitgaven die kwalificeren als investering in het bestaande bezit, die moeten meteen ook verwerkt worden in de kostprijs van het bestaande bezit. En waarom hebben we dat nou benadrukt? Wat is de achterliggende gedachte daarbij? Woningcorporaties hebben door hun waardering van het vastgoed in exploitatie tegen marktwaarde in verhuurde staat ook te maken met een verplichting om een herwaarderingsreserve te bepalen, te vormen en dus op te nemen in de balans. De herwaarderingsreserve wordt bepaald door het verschil tussen de marktwaarde in verhuurde staat van het vastgoedbezit en de historische kostprijs. Dus daarmee is de historische kostprijs een belangrijke factor in de bepaling van de herwaarderingsreserve. Vandaar dat we dit nog een keer benadrukt hebben. De uitgaven gaan dus meteen ook onderdeel vormen van de kostprijs van het vastgoed op basis waarvan de herwaarderingsreserve gevormd gaat worden. Nou, dan de laatste bullet van deze slide. Daar heeft een aantal corporaties ook wat vragen over gekregen bij de DVI 2020. Waarbij het er met name om gaat dat in de DVI in feite op complex niveau ook weergegeven moet worden wat de waardering van die complexen is. En de cumulatie, de optelsom van alle complexen, die moet vervolgens leiden tot het getal wat ook in de jaarrekening is opgenomen qua totale waardering van het vastgoed en exploitatie. Dat is ook een assurance onderdeel, zoals het dan genoemd wordt. Dus de accountant van de betreffende corporatie die toetst ook of dat het totaal van die tabel aansluit met de jaarrekening. Nou, wat daarin gebeurde in het verleden, en verleden is dan tot en met 2020, is dat vanuit de vastgoedadministratie de complexwaarderingen allemaal werd opgeteld. Vervolgens kwam er nog, ik noem het maar, een separate regel eigenlijk bij met projecten in ontwikkeling. En dat waren dan vaak dus duurzaamheidsuitgaven en dergelijke. Ik zie de vraag van Wietse de Jong, daar kom ik zo meteen ook op terug. Moeten de cijfers 2020 hierop worden aangepast?
Maar even terug naar het onderliggende thema, dus de projectkostenuitsplitsing. Wat in de DVI 2020 nog gebeurde, was dat de projecten vervolgens als laatste onderdeel van de telling werden opgenomen. Nou, dat wordt als lastig ervaren vanuit met name de autoriteit woningcorporaties. Dus vandaar dat de bedoeling is om voor die vastgoedtabel ook al de projecten toe te bedelen aan de betreffende vastgoedcomplexen. Dus dat leidt ook tot de verwachting dat de projecten die jullie per balansdatum, dus op 31 december 2021, nog hebben lopen, dat die in de vastgoedadministratie al worden toegewezen aan de betreffende vastgoedcomplexen. Dat ten aanzien van de hoofdregels van de presentatie van het vastgoed. Nou, dan is ook belangrijk van wanneer stopt nu de status van presentatie als vastgoed in ontwikkeling. En dat is met name gewijzigd in de richtlijn die we aan de bovenkant van de slide hebben weergegeven. Dus dat is nu geregeld vanaf 2021 in de richtlijn voor de jaarverslaggeving 645.217. Buitengewoon mooie tekst uiteraard. Wanneer eindigt die status? Een drietal thema's ga ik jullie even in meenemen. En de bedoeling is ook dat die in cumulatie van toepassing zijn. Het is relevant dat alle drie die facetten aan de orde zijn. Dus wanneer stopt de status van vastgoed in exploitatie? Enerzijds, de moet besluitvorming over sloop en nieuwbouw hebben plaatsgevonden. En die besluitvorming moet ook hebben plaatsgevonden, uiteraard zou ik bijna zeggen, voor balansdatum. Nou, dat was het nog best vaak aan de orde, dus dat is niet zozeer vernieuwend. De tweede, die is wel aangescherpt. De duurzame exploitatie, die moet feitelijk beëindigd zijn. En wat houdt dat in? Dat betekent dat de inkomsten van alle huurcontracten, we hebben dat bewust ook onderstreept, de inkomsten van alle huurcontracten, die moeten zijn beëindigd. En dan is er altijd nog de vraag van, joh, anti-kraak, hoe werkt dat nu allemaal? Nou, daarbij is geduid dat huurinkomsten uit hoofden van anti-kraak niet vallen onder duurzame exploitatie. Dus op het moment dat dat aan de orde is, kun je nog steeds aan dit tweede criterium voldoen. En het derde criterium is juridische verplichtingen voor sloop en nieuwbouw, die moeten zijn aangegaan. Dus dat heeft eigenlijk ook te maken met het effectmoment, zoals dat binnen de sector gebruikelijk is, intern geformaliseerd. Dat is die besluitvorming, het eerste bullet point, extern gecommuniceerd. Extern gecommuniceerd kan ook zijn dat er een uiting is gedaan naar potentiële nieuwe bewoners, van joh, we gaan daar een nieuw complex bouwen. Dat is een uiting van externe communicatie. Voor dit thema, het onderscheid van wanneer eindigt nu de presentatie als vastgoed in exploitatie, is het aangescherpt dat het niet alleen maar externe communicatie mag zijn naar potentiële huurders toe, maar dat er ook externe communicatie, lees een juridische verplichting, dus een contract moet zijn, om die sloop en nieuwbouw daarin te gaan verwerken. Dus de cumulatie van die drie leidt vervolgens tot het stoppen met presenteren als vastgoed in exploitatie. Ik zie een vraag ook van Peter. Indien sloop wel verplicht is, maar nog niet nieuwbouw. Als er geen nieuwbouwplannen zijn, dan blijft de grond vooralsnog in exploitatie. Je hebt vervolgens wel een waarderingsvraagstuk. Omdat de woningen die zullen niet meer duurzaam verhuurd gaan worden, normaal gesproken. Dus dan heb je wel het vraagstuk van hoe hard is het nou dat die woningen echt niet meer in exploitatie genomen gaan worden en ook niet verkocht gaan worden. Dan zou er een afwaardering mogelijk kunnen zijn. Het eerlijke antwoord hierbij is wel dat een afwaardering in dat scenario niet waarschijnlijk is. Vanuit de context dat er dan nog geen formeel besluit is om iets te gaan doen met die woningen. Dus dat betekent dat je in potentie nog steeds terug zou kunnen komen op je interne besluit qua sloop. En dat je de woningen ook zou kunnen verkopen. Of alsnog, ik noem maar wat, statushouders, ook recent een zoektocht qua huisvesting. Dat je alsnog zou kunnen besluiten om die woningen weer in exploitatie te nemen. Ik zie een verduidelijking inderdaad ook van Peter in de chat. Als er wel plannen zijn, maar nog niet aanbesteed.
Dan moet ik in eerste instantie streng zijn, Peter. Het is een cumulatie van deze drie aspecten. Dus nog geen juridische verplichting aangegaan. Dan kwalificeert het dus niet. Dus blijft het nog steeds in exploitatie. Laat ik daar ook een stukje, zeg maar, praktijkinvulling bij duiden. Misschien eerst even bij het tweede bullet point. De inkomsten van alle huurcontracten. Ik vertel jullie eerst even de situatie vanuit de theorie. Dat heb ik net met jullie proberen te delen. De praktijk is altijd weer barstig. Als er een complex is met 100 woningen en er is nog maar één woning die nog bewoond wordt. Ja, dan kan ik alleen maar zeggen, heb dan het gesprek tussen woningcoöperatie en accountant. Van hoe kijken we daar nu naar? Ik kan me best voorstellen dat het niet allemaal helemaal zwart-wit is. En dat als het in die verhouding zou zijn, dat er dan toch gezegd wordt, joh, weet je, dan is in feite de doelstelling al gerealiseerd. Nou, zo'nzelfde parallel zouden we wat mij betreft ook kunnen trekken voor het derde thema. Nogmaals even in theorie. Als je aan de cumulatie van die drie factoren voldoet, dan ben je altijd safe, zou ik zeggen. Op het moment dat de handtekening nog niet is gezet op 31 december, maar bijvoorbeeld wel, ik bedenk maar even ter plekke een datum, op 7 februari. En dat is dus ruimschoots voorafgaand aan het opstellen van de jaarrekening door jullie. En het controleren van de jaarrekening door de accountant. Ja, kan ik me ook voorstellen dat er een gezond gesprek plaatsvindt tussen corporatie en accountant. Van joh, wat is nu de bedoeling van de verslaggeving? En kunnen we in deze setting niet toch al overgaan tot het beëindigen van de presentatie onder vastgoed in exploitatie? Maar weet dus even, nogmaals, het is ook mijn rol om de theorie te benadrukken. In eerste instantie gaat het over de cumulatie van deze aspecten. Ik zie de vraag van Miranda voorbij komen. Die parkeer ik voor nu even, Miranda, omdat we op het thema wijzigingen in platte gronden, daar komt zometeen ook een voorbeeld van terug. Dus ik denk dat ik daarmee jouw vraag ga beantwoorden. En mocht dat niet zo zijn, voel dan vrij om uiteraard de vraag nog een keer te stellen. Dan even terug toch naar deze slide qua herclassificatie. En dan met name het onderste onderdeel van hetgeen wat we hier in de tekst hebben opgenomen. Herclassificatie doet zich dus alleen voor bij sloop nieuwbouw. Dus renovatie waarbij de woning verhuurd blijft om geen misverstanden te hebben. Die woning die blijft in exploitatie. En het tweede punt waarbij ik jullie net beloofd heb dat ik daarop terug zou komen. Renovatie waarbij de huurder de woning verlaat. Dus uitplaatsingen. Ook die woning blijft in exploitatie. En dat is wat mij betreft anders dan hoe dat we daar in het verleden mee omgingen. Omdat er toen in de praktijk, dat was niet een theoretisch kader, maar een praktische invulling, vaak een onderscheid werd gemaakt van joh, hoe zwaar is nou zo'n renovatie op het moment dat de huurder in de woning kan blijven. Concludeerden we als accountants vaak van nou, dan blijft die woning wel in exploitatie op het moment dat er een combinatie plaatsvond. Dus een ingrijpende verbouwing van zowel isolatie, keukens, badkamers, leidingen. Dan gaf de term ingrijpende verbouwing al aan dat het geen feest zou zijn om in die woning te blijven. Dan vond er vaak uitplaatsing plaats. En dan zeiden we als accountants veelal ook van ja, dan verandert het er zoveel aan die woning. Dan is het gerechtvaardigd om die woning juist wel als in ontwikkeling op te nemen. Nou, daarbij dus nadrukkelijk de duiding, dat is vanaf 2021 dus niet meer aan de orde. Dus terecht de vraag, Thomas, van jou. Verbeterprojecten mogen dus niet meer onder vastgoed in ontwikkeling. Dan interpreteer ik even verbeterprojecten als projecten in bestaand bezit dan. En dan is jouw veronderstelling terecht. Verbeterprojecten komen dan dus niet meer onder vastgoed in ontwikkeling. En per definitie dus wel onder vastgoed in exploitatie. Nou, dan kom ik hier wat mij betreft ook bij de vraag van Miranda. Met name bij het tweede voorbeeld. Maar even stap voor stap. Eerste voorbeeld, stel een complex met 40 verhuureenheden. Dat wordt ingrijpend verbouwd en helemaal gestript. De muren die blijven overeind staan. En na de verbouwing worden de 40 verhuureenheden opnieuw verhuurd. Dus het casco blijft staan, maar zeg maar de plattegrondindeling en dergelijke, die wijzigt niet.
Nou, hoe gek misschien ook, maar daarmee blijft de kwalificatie vastgoed in exploitatie, omdat de veronderstelling is dat er geen nieuw vastgoed, geen nieuw actief wordt vervaardigd. En dan ga ik even terug naar de vorige slide, en met name helemaal onderaan. Relatie met huurders is niet bepalend voor herclassificatie. In het voorbeeld, het eerste voorbeeld op de volgende pagina, daar beëindigt uiteraard de relatie met de betreffende huurder. In ieder geval in de zin, daar vindt echt wel een uitplaatsing plaats. Maar het gaat om de stenen. En die stenen, ja, plat gezegd, even vanuit het bedrijfseconomisch perspectief eenvoudig bezien. Die stenen die blijven staan. Dus het eerste voorbeeld op deze slide, dat vastgoed blijft in exploitatie. Nou, dan het voorbeeld of de vraag die Miranda stelde. Die wil ik even koppelen aan het tweede voorbeeld. Een complex met 40 verhuureenheden wordt ingrijpend verbouwd, bijna geheel gesloopt. Buitengevels die blijven allemaal staan, maar daar vindt een plattegrondaanpassing plaats. Dus na de verbouwing resteren de 32 nieuwe verhuureenheden. Nou, daarbij is dan de zienswijze dat de technische specificaties van de woningen, met name de oppervlaktes, dus ook van de woningen, die veranderen substantieel. Dus dan zeggen we, ja, dan is er in feite wel een nieuw actief ontstaan. En betekent het dat je daarvoor wel de presentatie als vastgoed in exploitatie beëindigt. En het vervolgens opneemt als vastgoed in ontwikkeling. Ik hoop dus dat ik daarmee jouw vraag ook beantwoord heb, Miranda. En mocht dat niet zo zijn, dan voel je uiteraard vrij om nog een nieuwe vraag te stellen. Nou, wat betekent dat dus nu? Even samenvattend eigenlijk ook. Overgang van vastgoed in exploitatie naar vastgoed in ontwikkeling op het moment van beëindiging van het laatste huurcontract. En dan is ook van belang tegen de laatst bekende marktwaarde op het moment van wijziging van gebruik. Ik realiseer me daarbij dat in een presentatie zoals wij die vanmorgen geven, is het altijd makkelijk om voorbeelden te bedenken. Want die kunnen we lekker zwart-wit kiezen. De praktijk is niet altijd helemaal zwart-wit. Dus nogmaals, voel daar ook de ruimte om het gesprek over te hebben tussen corporatie en accountant. Dat laatste zou ik ook willen koppelen aan het tweede punt wat ik net deelde, dus die laatst bekende marktwaarde. Toch even een onderscheid tussen corporaties die de basisvariant toepassen en corporaties die de full variant toepassen. Voor corporaties die de basisvariant toepassen, daar zijn tussen aanhalingstekens maar één keer per jaar waarderingen voor beschikbaar. Alleen per jaar einde. Wat ons betreft is dan dus ook de laatst bekende marktwaarde. Ook wanneer de overgang gedurende het boekjaar plaatsvindt, is de laatst bekende marktwaarde nog steeds het einde van het voorafgaande boekjaar. Dus in dit geval zou dat zijn 31 december 2020. Voor corporaties die de full variant gebruiken, zou ik eigenlijk diezelfde parallel willen trekken. Kijk naar de waardering van 31 december 2020. Tegelijkertijd, in de positieve zin van het woord bedoeld, kun je hier ook mee sturen, zeg ik dan maar even. En wat bedoel ik daarmee? Stel nu dat je woningen hebt in de DAAP-tak, die je gaat slopen, maar je zou de woningen in de niet-DAAP-tak willen gaan verhuren. En je hebt daar ook de toestemmingen en dergelijke voor, voor zover die nodig zijn. Het past binnen de prestatieafspraken met de gemeente en dergelijke. Dus daar ga ik even aan voorbij. Maar betekent dus een sfeerovergang van DAAP naar niet-DAAP of andersom. Het kan ook van niet-DAAP naar DAAP toe. Ja, dan kan het relevant zijn of kan het interessant zijn om te kijken, ja, wat is nou ons strategisch plan? Hoe valt het binnen het strategisch voorraadbeheer? En willen we de waarde nou zo hoog mogelijk of zo laag mogelijk? Uiteraard als accountant gaat het om getrouwheid. Dus we gaan ervan uit, nogmaals, dat als jullie hierin zouden sturen, dat het in de positieve zin van het woord gebeurt. Maar weet even dat het dus wel een bewuste overweging kan zijn om die marktwaarde op het moment van de overgang van in exploitatie naar in ontwikkeling, om die op dat moment dan te bepalen. En dat zou dus kunnen plaatsvinden middels taxaties. Nou, dan even volgordelijk, stap voor stap ook hierbij. Dan is het project dus overgeheveld van in exploitatie naar in ontwikkeling. Dan heb je bij in ontwikkeling een waardering van dat complex staan, wat je zeker niet gaat goedmaken met je toekomstplannen. Want er is een sloop besluit genomen en er is ook een investeringscommitment aangegaan.
Dus vervolgens moet er een afwaardering plaatsvinden naar wat we dan noemen de lagere residuele grondwaarde. En dat klinkt allemaal heel chic, maar het enige wat dat zegt is in feite van ja, wat gaat nou de verwachte marktwaarde worden van het nieuwe complex hè, nadat dat allemaal gesloopt is en nieuw gebouwd is. Welke uitgaven moet je daar nu nog in gaan doen? En vervolgens de uitgaven die je nog moet gaan doen, die trek je af van de waardering die ontstaan is bij het vastgoed in ontwikkeling. En vandaar kom je dan vanzelf op de residuele grondwaarde. Dus met andere woorden, wat kun je nog terugverdienen op dat complex in de huidige vorm, rekening houdend met alle uitgaven die je nog moet gaan doen, om dat complex in de nieuwe condities te gaan realiseren. Maar dat is nadrukkelijk stap 2. Misschien goed om op dit moment te duiden dat we vanuit BDO ook hierover een handreiking zullen opstellen. Handreiking is dan onze woordkeuze, zeg ik maar even. Die bedoelen we om jullie te helpen. Dat kan wel eens anders geïnterpreteerd worden. Maar in die handreiking zullen we ook een aantal cijfervoorbeelden opnemen. En een aantal journaalposten voor de echte boekhoudkundige intimie. Hoe dat een dergelijke verwerking zou plaatsvinden en vervolgens ook met name op welk moment in de tijd dat zou plaatsvinden. Die handreiking die zal zowel zien op het thema wat ik net wat heb toegelicht, dus de duiding vastgoed in exploitatie, vastgoed in ontwikkeling, de presentatie daartussen, als het tweede thema waar ik jullie dan nu in ga meenemen en dat gaat dan met name over de voorziening onrendabele investeringen. Nou zou ik me kunnen voorstellen dat de vraag ontstaat, misschien fijn dat dat komt, wanneer komt dat? We hebben dat beoogd om dat in de eerste helft van november met jullie allemaal te kunnen delen. Dus weet even dat een wat nadere uitwerking daar nog op gaat volgen. Nou, dan een bruggetje dus naar het tweede thema. Vanuit de wijzigingen in de regels voor de jaarverslaggeving heeft te maken met hetzelfde onderwerp, projecten, maar dan de voorzieningenkant daarvan. Nou, eerst even de huidige context daarbij. De bestaande regelgeving zag eigenlijk alleen maar toe, formeel gezien, op nieuwbouwprojecten. En wat gebeurde er dan? Op het moment dat de kostprijs van een investering, dus de verwachte uitgaven voor een project, als die de marktwaarde bij oplevering zou overstijgen, moet je een voorziening voor verlieslatend contract vormen. Nou, weet je, dat klinkt allemaal heel zwaar. Dat deden jullie allemaal al. Hè? Dus dat is niet anders. Ik kom zo terug op jouw vraag, Erik ook. Wat is dan de wijziging in 2021? Nou, wat mij betreft is die minder zwaarwegend dan het eerste aspect waar ik jullie in heb meegenomen. In de zin dat nu ook geformaliseerd is dat voor investeringen in bestaand vastgoed, die eveneens hoger zijn dan de verwachte stijging van de marktwaarde, dat daar ook sprake is van een verlieslatend contract. Dus in feite de onrendabele top. Nou, dat werd in de praktijk altijd al zo verwerkt. Waar zit nu toch het verschil in? Je kunt een voorziening vormen, kun je op twee manieren interpreteren. Enerzijds, je parkeert iets aan de rechterzijde van de balans. Dan heet het ook echt voorziening. Anderzijds, je kunt de onrendabele top ook aftrekken van het vastgoed wat je al aan de debetzijde van de balans hebt staan. Nou, daar zit nu het onderscheid in voor 2021. Het eerste voorbeeld, dat is de bedoeling. En daarmee doel ik dus op het vormen van een voorziening. Het tweede voorbeeld, het aftrekken van de aftrekpost. Dat is wel wat nader ingeperkt. En wat bedoel ik dan met die inperking? Daar kom ik op dit thema. Wat er met name gaat om het goed Nederlands unit of account. In feite gaat het erom dat de uitgave, het nieuwe project, dat op zichzelf wordt beschouwd. En dat klinkt even heel gek, want ik heb net aangegeven, het is de bedoeling om het in de vastgoedadministratie te verantwoorden, te boeken, op het betreffende vastgoedcomplex. Daar wil ik niks aan afdoen. Dus dat blijft aan de orde, met name met als achterliggende reden om de herwaarderingsreserve te kunnen bepalen. Wat zegt nu dit aspect met aparte unit of account? Misschien toch goed om dat met een getallenvoorbeeld te delen. Stel even dat je al een bestaand vastgoedcomplex hebt met een waardering van 200. En je gaat daar een nieuwe investering in doen van 100. Die vervolgens maar leidt tot een toename van de marktwaarde in verhuurde staat van 10. Dus even heel versimpeld. Je gaat 100 uitgeven
en je weet dat je daar qua marktwaarde maar 10 voor terug verdient. In de oude situatie, dus tot en met 2020, werd vaak de onrendabele top, zijn de 100 min 10, die werd dan afgetrokken van de boekwaarde van het bestaande vastgoed. Dus dan werd het bestaande vastgoed niet voor 200 gewaardeerd, maar voor 200 minus 90 is 110. Nou, dat is niet meer de bedoeling. De bedoeling is nu om te zeggen, joh, dat vastgoed dat blijft gewoon 200. Ik heb zometeen een uitgave van 100 waar ik maar 10 van terugverdien. Dus een onrendabele top van 90. Op het moment van het besluiten dat je dit gaat doen, de committering vanuit de coöperatie, wordt dan administratief een voorziening gevormd. Dus aan de rechterzijde, de creditzijde van de balans, van 90. En gaandeweg de uitgaven aan het project, worden die uitgaven op het project verantwoord en wordt vervolgens ook de voorziening daartegen weggestreept. Ja, dus het is puur een timingverschil. In die end komt het uiteraard als het project klaar is op hetzelfde neer. Maar gedurende de looptijd van het project is de presentatie dus net iets afwijkend. Dat betekent dat er ook sprake is van een stukje balansverlenging. Want de saldering die vindt gedurende het project of bij aanvang van het project niet plaats. Tegelijkertijd de saldering op jullie balanstotaal, die zal normaal gesproken, ik wil niet zeggen verwaarloosbaar zijn, maar niet al te groot. Dan de vraag van Erik, krijgen we deze toelichtingen allemaal, moeten we deze opvragen? Ik kan jouw vraag op twee manieren interpreteren, Erik, dus ik ga hem ook op twee manieren proberen te beantwoorden. Enerzijds deze presentatie die wij vanmorgen met jullie delen, die wordt na deze bijeenkomst aan jullie sowieso nagezonden. Dus die komt jullie kant op. Onze handreiking, die we dus medio of begin november met jullie zullen delen, die zullen we ook nasturen aan alle deelnemers van deze bijeenkomst. Zowel de live bijeenkomsten die we vorige week en gisteren hebben verzorgd en deze webinar variant. En vervolgens zullen we die ook via LinkedIn verspreiden. Dus de ervaring leert dat dat meestal redelijk voortvarend gaat. Nou, dan in mijn schermpje een onbekende gebruiker, maar daar wil ik niks mee duiden. Sorry? Marije Veenstra. Dank Sander. Vraag van Marije. Mag sloop altijd onder vastgoed in ontwikkeling? Wij moesten afgelopen jaar de kosten sloop overhevelen naar voorraad grondposities. Daar ken ik uiteraard niet helemaal de context bij Marije dan. Ik zou hem zelf qua vraagstelling van jou, met name qua voorraad grondposities, wel willen koppelen aan de status van de complete besluitvorming. In de nieuwe context, 2021, is het niet waarschijnlijk, zeg ik dan maar even politiek correct, dat je die grond overhevelt naar de voorraad grondposities. Vanuit de context, en dan ga ik misschien toch even terugbladeren, de cumulatie van de drie aspecten. Dus deze drie, die in het midden van de slide staan, de besluitvorming over sloop nieuwbouw heeft plaatsgevonden. Dat zal bij jullie ook zo geweest zijn. De duurzame exploitatie is beëindigd. Nou, daar ga ik dan ook maar even vanuit. Met name die derde, als er ook een juridische verplichting voor sloop en nieuwbouw is aangegaan, ja, dan is er wat mij betreft dus ook geen sprake meer onder de nieuwe duiding van voorraad van gronden. Maar gaat die grond dus over, wat we net hebben gedeeld, gaat die grond over van vastgoed in exploitatie naar vastgoed in ontwikkeling, waarbij dan vervolgens ook de afwaardering naar de lagere residuele grondwaarde plaatsvindt. Maar dan geen presentatie meer als vastgoed in exploitatie en ook geen presentatie als voorraad grond. Dat zou anders kunnen zijn wanneer er wel een sloopbesluit genomen is. En ook het commitment en zo daarvoor is aangegaan. De woningen leeg staan, maar geen nieuwbouw. Dus bijvoorbeeld in krimpregio's. Ja, dan zou ik me kunnen voorstellen dat nog steeds een presentatie als grond zou plaatsvinden. Maar dan zou er dus ook nadrukkelijk geen nieuwbouwplan op van toepassing zijn. Even terug naar waar we waren qua voorziening. Met name die aparte unit of account. Nou, in de kleurtjes hebben we aangegeven, met name bij het middelste deel, het bestaande complex. Dat stond er eerder niet, dus dat is aangepast. Maar dat betekent met name het voorbeeld van die 200 als huidige boekwaarde, 100 als extra uitgave. En dan vervolgens een afwaardering van 90.
Ik denk dat we dat net ook gedeeld hebben. Ik zie dat de vraag, Marije, dank voor jouw terugkoppeling, in ieder geval beantwoord is. Dus nou, in jullie situatie, maar ik ken de casus niet helemaal. Zou dat dan dus leiden tot een wat andere verwerking in 2021? Nou, dan kom ik ook meteen terug op een eerder gestelde vraag. Van ja, wat betekent dat nou allemaal ook voor 2020? Dus de vraag van Wietse, terugbladerend. Wat is het effect van deze wijzigingen op de vergelijkende cijfers? Ja, ik zit hier alleen maar als accountant jullie het eerlijke verhaal te vertellen. Dus dat is niet per definitie het leukste verhaal, moet ik er dan politiek correct bij duiden. Het formele antwoord is, dit leidt voor coöperaties tot een stelselwijziging. Dus dat betekent ook dat in de waarderingsgrondslagen daar een aanpassing voor opgenomen zal moeten worden. En ook een stukje duiding van die stelselwijziging. Een stelselwijziging betekent ook aanpassing van vergelijkende cijfers. Maar tegelijkertijd neem ik daar dan toch maar even de vrijheid in om daar een enigszins praktische invulling wel bij te delen. Met nadrukkelijk daarbij wel de vraag ook aan jullie, bespreek dat alsjeblieft ook wel met je betreffende accountant. Ongeacht dat het nou BDO is of niet, daar gaat het mij niet om. Maar dat in ieder geval daar geen ruis op de lijn zit. Wij zouden ons kunnen voorstellen dat er wel een stuk duiding als stelselwijziging plaatsvindt in de waarderingsgrondslagen. Dat daar wellicht ook een stuk effect aan wordt gekoppeld van wat zou dat nou betekenen in financiële termen. Qua vastgoed in exploitatie, vastgoed in ontwikkeling en of voorziening. Maar dat het vervolgens bij die toelichting zou blijven zonder aanpassing van de vergelijkende cijfers zelf. En waarom vinden we dat verdedigbaar, aanvaardbaar? Belangrijke gebruikers van de jaarrekeningen van woningcoöperaties zijn onder andere Autoriteit Woningcoöperaties en WSW. Die baseren zich voor hun activiteiten, voor hun toezichtswerkzaamheden op de DVI. De DVI 2020, die is allemaal afgerond. Dus vervolgens de externe toezichthouders, of de externe partijen, die kijken beperkt terug in vergelijkende cijfers van de jaarrekening. Nou, vanuit die context vinden we het dan ook nogmaals verdedigbaar, aanvaardbaar om te zeggen, joh, weet je, er is nou eenmaal sprake van een stelselwijziging, daar moet je wat mee doen. In je jaarrekening, maar wellicht dus meer in de toelichtingssfeer, dan zou het aanpassen van de vergelijkende cijfers op zichzelf wellicht wat ver gaan. Dat geeft allemaal gedoe over het algemeen, zowel aan jullie kant als ook aan de controlerende kant. Uiteraard allemaal gedoe wat op te lossen is, maar als het geen doel dient of een beperkt doel dient, kunnen we daar wellicht ook een wat praktische invalshoek bij kiezen. Dus dat ten aanzien van de effecten op de jaarrekening. En ik hoop dat ik daarmee ook jouw vraag dan beantwoord heb, Wietse. Ik kijk voor de zekerheid nog even ook in de chat. Want wat mij betreft is dit dan het einde van het onderwerp wijzigingen in de jaarverslaggevingsregels. Maar ik zie geen nieuwe vragen. En ik kijk ook even voor de zekerheid naar jou, Sander, of dat ik alle vragen daarmee beantwoord heb. Dus dan wil ik jullie graag meenemen in jaarverslaggeving waar het gaat om de Vestia-transactie. Nou, ik zal niet stilstaan bij de hele Vestia-transactie op zichzelf, want dat hebben jullie waarschijnlijk allemaal al genoegzaam doorgenomen, meegekregen. Misschien even heel korte hoofdlijnen. Uitruil van leningen. Dus jullie als verkrijgende coöperaties nemen een nieuwe lening op tegen de huidige marktconforme voorwaarden. Vervolgens binnen Vestia wordt een deel van de leningenportefeuille zodanig gemodelleerd dat er een exacte ruil kan plaatsvinden met individuele coöperaties waar het gaat om het hoofdsomniveau. De lening wordt dan vervolgens geruild, waarbij Vestia de marktconforme condities op de lening terugkrijgt. En waarbij jullie als verkrijgende coöperaties de rentecondities van Vestia overnemen. En die rentecondities die zijn, nou laten we even versimpeld zeggen, 40 jaar lang een rente tussen de 4,5 en de 5%. Nou, wat betekent dat nu? Coöperaties, jullie allemaal, hebben als waarderingsgrondslag voor leningen de reële waarde van de lening. En dan vervolgens de vervolgwaardering geamortiseerde kostprijs. Dus dat betekent dat als de leningruil plaatsvindt, jullie een lening ontvangen met een niet marktconforme rente en dat de marktwaarde van die lening daarmee dus hoger is dan de nominale waarde. Toch even met wat getallen ook erbij, puur om het wat, ik hoop te verduidelijken. Jullie krijgen een lening van 1000
vanuit leningen, vanuit Vestia, uit hoofden van de ruil. De marktwaarde van die lening, die zal meer dan een factor 2 zijn. Dus een nominale waarde van 1000 zal waarschijnlijk een reële waarde zijn van 2200. Even als fictief voorbeeld. Nou, wat betekent dat nu? Die lening moeten jullie dus opnemen in de boeken voor 2200. Castrom technisch vindt dat niet plaats, dus je moet daar iets mee doen. Nou, wat moet je daar nu mee doen? Dat is het middelste deel van deze slide. En daar is recent vorige week ook een conceptuiting van verschenen vanuit de Raad voor de Jaarverslaggeving. Daar volgt een boeking uit, overige organisatiekosten, dus in de resultatenrekening, aan AGIO op leningen in de balans. En AGIO op leningen in de balans, dat is geen eigen vermogen, dat is eigenlijk gewoon in essentie de lening. Nou, waarom nu die overige organisatiekosten? Want jullie weten, in ieder geval degene die bij BDO de accountancydienstverlening hebben ondergebracht, dat we als BDO of als accountants niet enthousiast zijn over die regel overige organisatiekosten. Waarom nu bewust wel die regel overige organisatiekosten? Ik zeg het maar eerlijk, deels op basis van de afpelmethode. Er zijn uiteraard verschillende smaken. Je zou ook kunnen zeggen van het verschil in reële waarde en nominale waarde van de lening is eigenlijk al het naar voren halen boekhoudkundig van de rentelast in de komende jaren. Het punt is alleen, als je het als rentelast gaat verantwoorden, maakt dat commercieel gezien niet zo heel veel uit, maar is er ook vaak een raakvlak tussen de fiscale behandeling en de commerciële behandeling. Gegeven ATAD, renteaftrekbeperkingen, zou verantwoording als rente voor verkrijgende corporaties gewoon niet handig zijn. En daarbij is ook het transparante verhaal. De Belastingdienst die wilde best wel meewerken om die leningruil ook fiscaal gezien op zo neutraal mogelijke voorwaarden voor de sector als geheel te faciliteren. Tegelijkertijd heeft ook een Belastingdienst nu eenmaal te maken met spelregels. Op het moment dat presentatie zou plaatsvinden als rente, wordt het vanuit die context toch wel lastig. Alle stakeholders, ik wil niet zeggen naar de zin te maken, deze uitkomst wel te faciliteren, is deze uitkomst eruit gekomen. Dat gezegd hebbend, de presentatie als overige organisatiekosten sluit ook het beste aan op hoe dat in het verleden ook wel saneringsbijdragen. Aan toentertijd corporaties in financieel zwaar weer. Hoe dat die verwerkt werden. Belangrijk is ook dat het laatste deel van deze slide, contante afkoop. Wat we daarmee bedoelen is dat een veelal wat kleinere corporatie zegt van we krijgen maar een hele kleine lening terug. Daar zitten we niet op te wachten. We kunnen hem gewoon in één keer betalen. Dus het verschil in reële waarde en nominale waarde. Dat ook die last in één keer als overige organisatiekosten in de resultatenrekening wordt opgenomen. Dus we weten dat daar de verwerking zowel administratief als fiscaal hetzelfde in is. Dan moet ik altijd als accountant heel erg voorzichtig zijn als ik iets ga vertellen over fiscaliteit. Dat kan collega Sander van der Veen uiteraard veel beter als ik, maar toch qua snijvlak van wat betekent dit nu voor de jaarrekening. De overige organisatiekosten, waar ik jullie net in heb meegenomen, die komen fiscaal gezien voor 50% in aftrek ten laste van het resultaat 2021 en voor 50% in 2022. En dat is ook zowel voor de leningruil als een contante afkoop. En waarom vertel ik dit nu als accountant? Dat heeft puur te maken met het tweede bullet point. In 2021... En dus in jullie jaarrekeningen van dit jaar betekent dat een actieve latentie voor het stukje wat in 2022, dus volgend jaar, in aftrek genomen gaat worden. Omdat je nu eigenlijk al zeker weet dat je als corporatie volgend jaar een fiscale aftrekpost gaat hebben, die je dus ook binnen redelijke korte termijn kan gaan realiseren. Waarmee dus realisatie van die latentie ook waarschijnlijk is. Het heeft wel een effect op de ATAD-regeling. We hebben hier nog 30% staan. Jullie weten waarschijnlijk allemaal dat dat ook nog onderwerp van discussie is. En hoe dat het percentage er nou volgend jaar uitziet. Maar wat mij betreft met name hierbij relevant om vast te houden dat er dus een actieve latentie gevolgd moet worden. Voor het deel dat in 2022 fiscaal gezien in aftrek komt.
Dat in aanzien van de Vestia-transactie. Nou, dan kom ik bij het ene laatste onderdeel van het deel wat ik met jullie wil delen. Dat is het controleprotocol 2021. Dat is er op dit moment nog niet, dus het is iets later beschikbaar dan dat het controleprotocol van 2020 vorig jaar was in dezelfde periode. De wijzigingen zijn echter al wel bekend. Daar kan ik jullie in geruststellen. Daar zit wat mij betreft goed nieuws in. In de zin dat een aantal vragen ofwel helemaal niet meer worden gesteld. Dus dan hebben we er als corporaties en accountants beide baat bij, zeg ik maar even. Deels hebben jullie er als corporaties nog niet zozeer baat bij. In de zin dat de informatie nog wel moet worden opgenomen in het controleprotocol of in de DVI. Mijn excuus, uit hoofden van het controleprotocol. Maar dat er geen accountantscontrole meer op hoeft plaats te vinden. Nou, we hebben de wijzigingen hier weergegeven, waarbij de achtergrond van het vervallen van informatieaspecten bijvoorbeeld is het tweede bullet point, niet DAAP investeringen. Jullie weten allemaal dat de markttoets en dergelijke is versoepeld, zeg ik dan maar even. Dan zou het ook gek zijn om aan de ene kant versoepelingen door te voeren en aan de andere kant nog wel allerlei informatie te blijven uitvragen. En datzelfde geldt bijvoorbeeld voor de huursombenadering. Ja, we weten met z'n allen, er is geen huurverhoging geweest voor het DAAP-vastgoed. Of in ieder geval voor de reguliere woningen. Voor de niet-DAAP-tak of de commerciële woningen. Het niet-woningdeel. Kon er nog wel een indexering plaatsvinden. Maar goed, dan heeft een huursombenadering uitvragen ook niet zo heel veel zin. Dus wat mij betreft hierbij de afdronk goed nieuws. Nog even terug naar de vraag van Erik in de chat. Blijven de organisatiekosten buiten de beheernormberekening voor de beleidswaarde? Dat kan ik volmondig met ja beantwoorden, Erik. Dat is het geval. Dus dat betekent dat de kosten uit hoofden van de Vestia-transactie. Dus ga ik even terug naar de voorgaande slide. Deze kosten die blijven dus ook nadrukkelijk buiten de beleidswaarde. Dat vinden we ook als accountants overigens een buitengewoon goed idee. Omdat de beleidswaarde een reflectie moet zijn van de toekomstige kaststromen zonder rente. De rente die zit opgenomen in dus de rentecomponent, dus die blijft ook buiten de beleidswaarde. Ja, dan zou het in onze optiek ook een verkeerd idee zijn om deze eenmalige kosten wel mee te nemen in de beleidswaarde. Dus die blijven daar nadrukkelijk buiten. Ik zie geen vragen ten aanzien van het controleprotocol en ik neem de vrijheid om daarbij te zeggen dat ik me daar wat bij kan voorstellen. Dus dan neem ik jullie mee naar het laatste onderwerp. Dat gaat over de analyse die dus nogmaals de AW maakt. We hebben hier nog opgenomen WSW, die maakt daar uiteraard ook dankbaar gebruik van. Maar het is wel de verantwoordelijkheid en de doelstelling vanuit de autoriteit woningcoöperaties. Maar wat is nou zeg maar hetgeen wat zij doen? Ze kijken met name naar de beleidswaarde en dan ook de onderliggende componenten die belangrijk zijn voor de bepaling van de beleidswaarde. En waarom? Waarschijnlijk allemaal bekend, maar toch voor de zekerheid delend. De beleidswaarde is een reflectie van toekomstige kaststromen. Uiteraard is belangrijk dat coöperaties in continuïteit blijven bestaan. Nou, zijn er nou grote zorgen over? Is het antwoord nee. Is dat wat minder comfortabel dan in het verleden? Is het antwoord ja. De eindigheid van het verdienmodel is echt wel een thema wat ook in het Haagse op de agenda staat. Dus vandaar dat het volgen van die beleidswaarde een belangrijke factor is. Twee keer per jaar wordt daar vanuit de autoriteit naar gekeken. Enerzijds op basis van jullie verantwoordingsinformatie, dus de DVI. Anders op basis van de prognoseinformatie, de DPI. Waarbij dus afhankelijk van de uitkomsten daar ook nog wel eens wat vragen over worden gesteld aan individuele corporaties. Het complete plaatje daarbij is wel dat het aantal vragen wat hierover gesteld wordt in de afgelopen jaren echt substantieel is afgenomen. En dat is eigenlijk goed nieuws. Ook de beschouwing vanuit de autoriteit die wij daarover hebben teruggekregen. Waarbij ze zeggen, joh, de datakwaliteit van corporaties wordt gewoon beter. En daarmee ook de beleidswaarde. Die geeft een logischere uitkomst, dan wel kan beter worden toegelicht. Dit is allemaal beschikbaar ook voor jullie. Dus we hebben onderaan deze slide, nogmaals die we met jullie zullen delen, een link opgenomen naar de internetpagina waar dit op gevonden kan worden. Op dit moment moet ik daarbij wel duiden dat de gegevens van 2020 nog niet op deze site beschikbaar zijn. Ik ga jullie daar wel in meenemen in de navolgende slides.
Maar weet even dat de 2020-cijfers binnen een aantal weken geüpload gaan worden. Dus wat jullie op de site zouden gaan terugvinden is deels anders dan wat ik jullie zometeen ga toelichten. Omdat het nog de 2019-cijfers zijn. Ik zie nog een vraag terugkomen van Bart. Die gaat nog terug op het thema van het controleprotocol. Die passendheidsnorm. En jouw vraag inderdaad kan ik met ja beantwoorden, Bart. Die werkzaamheden die komen allemaal te vervallen. Omdat die vraag niet meer wordt gesteld. Nou, dan ga ik jullie meenemen in een aantal dus uitkomsten macro gezien. Met bovenaan nogmaals 2020 nog niet beschikbaar op de site. De website is tot 2019. Maar een paar elementen. Aan de linkerzijde van deze pagina zien jullie de gemiddelde beleidswaarde van Daap vastgoed op woningmarktregio niveau. Wat mij betreft valt daar één ding in op. Je ziet dat een aantal regio's, dus rondom Utrecht, Eindhoven, Amsterdam, die hebben een gemiddeld wat hoger beleidswaarde. En regio's in Groningen, Friesland, Drenthe en het hoge noorden van Noord-Holland-Noord, die hebben een wat lagere beleidswaarde. Dit is onderliggend ook echt wel een thema in de beleidswaarde. Wat is namelijk de driver van deze verschillen? Niet meer en niet minder dan alleen de disconteringsvoet. Disconteringsvoet heeft een lagere risicoopslag in de regio's Utrecht, Eindhoven, Amsterdam en heeft een wat hogere risicoopslag in de woonregio's aan de onderkant van dit plaatje. Dus op zichzelf zegt dit niet veel. Reden dat ik het laat zien, en dat geldt ook voor de nakomende aspecten, is met name om jullie de uitnodiging te doen om dit ook wel in jullie eigen woningregio, woningmarktregio moet ik zeggen, te bekijken. En daarmee met name verschillen te begrijpen tussen onderlinge corporaties. Nou, de rechterzijde van deze pagina, puur illustratief bedoeld, van wat is nou de gemiddelde beleidswaarde per woning, onderverdeeld naar DAAP en niet-DAAP. Daar zien jullie de getallen waarbij de stijging van 19 naar 20 ook met name gedreven is door disconteringsvoetaanpassingen. Naast uiteraard huuraanpassingen die van 19 naar 20 nog wel hebben plaatsgevonden. Nou, als we dan doorgaan, hebben we er een tweetal andere aspecten uitgehaald. Enerzijds de streefhuur op instellingsniveau, dus op woningcoöperatieniveau. En anderzijds het gemiddelde onderhoud op instellingsniveau. Ook weer even aan de linkerkant van de slide beginnend. Links van het spectrum zie je met name de studentenhuisvesters. Want die hebben inherent aan studentenkamers een huur van, laten we zeggen, 275 tot 400 euro. Dat is begrijpelijk als je als studentenhuisvester een beetje aan die kant zit. Daarna zie je een hele grote mate van gelijkenis en dan een enkele uitschieter aan de rechterkant. Daar zitten geen bijzondere uitschieters eigenlijk in. Als we dan naar de rechterkant van de pagina gaan, het gemiddelde onderhoud op instellingsnummerniveau. Daar zit wel een fors onderscheid in, dat was altijd al zo. En dat is vorig jaar, dus op basis van de 2020-cijfers, extra toegenomen. En dan met het extra toegenomen bedoel ik dus het verschil in onderhoudskostenniveau per verhuureenheid tussen corporaties onderling. Mede naar aanleiding daarvan is er recent ook een Q&A beschikbaar gekomen vanuit SBR Wonen. Waarbij iets gezegd is over het wel of niet inrekenen van ingrijpende verbouwingen in de onderhoudsnorm die ingerekend wordt in de beleidswaarde. Want de beleidswaarde wordt verondersteld om een duurzame weergave te geven van het bestaande vastgoed. Verbeteringen die zouden daar eigenlijk nadrukkelijk buiten moeten blijven. Dus het zou puur gaan om de instandhouding van het vastgoed voor beleidswaardedoeleinden. Daarvan is de afdronk vanuit de autoriteit dat corporaties met die ingrijpende verbouwingen in hun meerjarenbegroting dat ze daar afwijkend mee om zijn gegaan. Wat dus leidt tot grotere verschillen in de gemiddelde onderhoudskosten per VAE. Niet bedoeld als duiding, puur ook bedoeld wederom als uitnodiging om daarnaar te kijken. Nogmaals binnen de eigen woningmarktregio. Dus die hebben we hier nog weergegeven met daarbij ook de toelichting. De analyses zijn nogmaals in de afgelopen jaren in de context van de autoriteit, en dat delen we als accountants, alleen maar beter geworden. Dus de kwaliteit is toegenomen. En hoe komt dat? Met name doordat de vastgoeddata kwaliteit ook is toegenomen. Het advies hebben we net bij stilgestaan.
Nou, dan mogen jullie gelukkig prijzen dat ik daarmee aan het eerste deel van deze bijeenkomst aan het einde ben gekomen. Wat mij betreft dank voor jullie vragen gedurende het traject. Mochten er nog vragen zijn, dan zou ik jullie willen uitnodigen om die nog in de chat op te nemen. En dan zou ik voor nu willen voorstellen om 10 minuten pauze te nemen. Even kijken. De vraag van Bart. Ik word even ingefluisterd door collega Sander. De vraag van Bart, die ziet volgens mij op de DVI 521. Kijk ook even naar jou, Sander. Die heb ik beantwoord. En de vraag van Mart. Die heb ik overgeslagen, Mart. Dus dan ga ik die proberen te beantwoorden. De vraag van Mart is, waar wordt de AGIO van Vestia geboekt in de categorale winst- en verliesrekening? Dat is inderdaad een hele specifieke vraag, Mart. Hè? Alle corporaties hebben sowieso de functionele indeling die is voorgeschreven. Met daarbij de eerlijkheid dat bijna niemand die begrijpt. Dus dat de categorale indeling van de resultatenrekening wat transparanter is. Daarbij zou ik zeggen de vierde kostencomponent in de resultatenrekening. Dus gewoon de overige kosten. Hè? Dus lonen, salarissen, sociale lasten, afschrijvingskosten en vervolgens de overige bedrijfskosten. Dat is dan de meest geëigende plaats daarvoor. Met in de toelichting, als je die nog zou willen opnemen, dan uiteraard ook een separate regel voor dit aspect. En dus dan hoop ik ook de vraag van jou, Mart, daarmee beantwoord te hebben. Dan kijk ik naar de collega met dank aan Sander. Alle vragen zijn beantwoord. Nogmaals, geniet even van de pauze en dan gaan wij om 9:50 verder met het fiscale deel. Zo, welkom allemaal weer terug. Als het goed is zijn we weer geland met een goede versnapering in de hand. Dan wel achter de rug, maar in ieder geval wat vocht en misschien wat voeding om de hersens te laten kraken om het fiscale deel te harten te krijgen. Dus die neem ik voor mijn rekening, zoals Arjan al had aangekondigd. Voor diegenen die mij niet kennen, ben ik Sander van der Veen, fiscalist, partner fiscaal. En nauw betrokken bij de woningcorporaties sinds de invoering van de belastingplicht zeer intensief. Dat begrijpen we, want uiteindelijk moest er ook wel het een en ander worden ingericht. En we zijn ondertussen al 13 jaar verder met de belastingplicht en er is veel gedaan. En we doen het gelukkig ook bij veel corporaties om ze vooruit te helpen. Vandaag neem ik jullie mee in de fiscale actualiteiten rondom het belastingplan. En uiteraard staan we nog heel even stil bij een actueel thema. Ik doe dat heel gelukkig en niet alleen, want mijn collega's Joyce Vermeulen vanuit de loonbelasting neemt ook graag deel aan dit webinar om jullie mee te nemen in de veranderingen, de te verwachten veranderingen rondom de loonbelasting en ook uiteraard iets te vertellen over de actualiteit. Die zal zich straks ook nog even kort en live aanwezig laten zien via dit webinar en misschien even kort nog wat introduceren, meer dan ik nu doe. En daarnaast heb ik collega, zeer blij mee, Marlinda van Beek, manager BTW. En de titel zegt het al, die weet alles van BTW en overdrachtsbelasting. Die mist dan nog, maar daar weet ze ook buitengewoon veel van. Goed bekend met de woningcorporaties en goed bekend met de problematiek die speelt. Dus ook die gaat straks wat informatie delen over wat er verwacht wordt aan wijziging voor de BTW en voor de overdrachtsbelasting. Maar uiteraard gaan we als eerste stilstaan bij het belastingplan. En eerlijk is eerlijk, hij is helaas wederom niet goed gevuld. Dus heel veel spannende zaken hebben we niet. Maar desondanks zijn er nog wel enkele elementen waar ik graag bij u bij stil wil staan. Waaronder natuurlijk een heel belangrijk thema en dat is de verlaging verhuurderheffing. Het is uiteraard gestart met het gegeven dat de sociale huurwoningen, de huren, in 2021 bevroren zijn. En daardoor een compensatie eigenlijk gevraagd werd vanuit de overheid. En daarbij wilden ze ook heel graag dat de opgaaf verbeterd wordt. En dat er een investeringscapaciteit daardoor beter komt. Nou, dan is tegenwoordig de manier om daarnaar te kijken vanuit het overheidsprincipe is de verhuurderheffing. Want dat is eigenlijk een hele platte heffing die ook gewoon enkele elementen kent waar je aan kan draaien.
is ook uiteraard niet de meest geliefde heffing, begrijpen we goed, want het is inderdaad zo plat dat het gewoon een harde uitstroom van gelden met zich meebrengt. Nou, het eerste voorstel wat ze neer hebben gelegd is het tarief daarmee te verlagen met een geschatte opbrengst van 180 miljoen voor de woningcoöperaties. Daar is men gestart om en uiteraard vanwege de bevriezing van de huren en een investeringscapaciteit vergroten. Nou, zoals je denk ik ook wel gebruikelijk gewend bent, is dat eigenlijk een best lastige om te accepteren, want deze heffing is natuurlijk afhankelijk van de WOZ. En dat betekent in dit geval ook dat de WOZ invloed gaat hebben over de betaling. En als men dan de verwachtingen volgt voor het komende WOZ-jaar, dan zit daar uiteraard weer een behoorlijke stijging in. En die stijging zorgt dus ook weer van dat het voordeel wat beoogd is weer weggenomen wordt. Met even mijn simpele rekensom, dat het uiteindelijk maar nog maar 15 miljoen overblijft. Dus prima gedachte. Helaas ook een wat oude gedachte, want deze is wel vaker zo gepresenteerd. En de realiteit van de WZ-stijging zorgt ervoor dat het toch niet het doel wordt bereikt. Nou, dat heeft uiteraard tot veel discussie geleid. Niet alleen hierom, maar ook omdat er andere plannen zijn gepresenteerd. Zo is bij de politieke beschouwingen een goed discussie gevoerd over wat nou handig is en wijs rondom deze verlaging. En daar is in eerste instantie ook de motie Hermans geaccepteerd. Waarbij men echt wel ingezien dat er meer geld nodig is. Met als gevolg een verdere verlaging van de verhuurheffing met inschatting voor 500 miljoen. Ook daarbij de simpele werkwijze dat je dan het tarief verder verlaagt. Maar deze was ook weer nodig om de compensatie te regelen. Want je bent aan de andere kant ook weer geld kwijt. Omdat men uitgesproken heeft dat de zorgsalarissen omhoog moeten. En dat dan vervolgens dat betaald moet worden uit ergens een bron van inkomen in de begroting. En dan is in dit geval daar de vennootschapsbelasting voor gevonden. Met als inschatting dat we deze tweede schijf gaan verhogen naar 25,8%. Inschatting is 600 miljoen op te leveren. Nou, dat is uiteraard een gedeelde smart, want BV Nederland betaalt ook vennootschapsbelasting. Maar je zult begrijpen dat u wel een behoorlijk deel daar ondertussen in bijdraagt. Gezien de afgelopen tijd dan wel de verwachtingen rondom de meerjaarbegroting. Vervolgens is ook gezegd, ja, we gaan werken aan een verdere aanscherping om ook de verdere bekostiging te reduceren. En dat is wat Arjan net al kort benoemde. De gedachte is dat de grens van 30% wordt aangepast naar 20%. En dat betekent dat uiteindelijk de renteaftrek, zoals die ervaren wordt voor meer dan een miljoen, dat dat verder beperkt wordt. En dus uiteindelijk minder aftrek, dus een hogere winst. Nou, uiteraard is daar de uitspraak gedaan dat deze dan wel ooit weer gecompenseerd kan worden, mits er maar een jaar is wanneer er minder rente is dan 1 miljoen, dan zou die eens weer kunnen worden verrekend. Maar bij deze gedachte is men wel scherp geweest door dan te weten dat het ook weer een extreem effect heeft voor de coöperaties. Deze wilde men uiteindelijk ook compenseren en nog alleen de vraag was even, hoe gaan we dat doen? Nou, dan is er niet lang geleden een Kamerbrief verschenen. Daar is men verder gaan nadenken over wat men moet doen met de verlaging. En dat heeft er nu toch geleid dat men over wil gaan tot een structurele verlaging van de verhuurderheffing van 651 miljoen per jaar. En dat is natuurlijk ook wel een serieus bedrag. Maar deze zal er wel uitsluitend bestemd moeten zijn voor nieuwbouw en verduurzaming. En men spreekt over afrekenbare prestatieafspraken. Alleen de grote vraag is uiteraard, wat moeten we daar als bij voorstellen? Hoe gaan we deze vormen en hoe gaan we deze dan invullen? Nou, daar is op dit moment nog geen duidelijkheid in gegeven. Men is wel druk volgens mij aan het schrijven. Het meest voor de hand liggende wat ik me kan voorstellen is dat je kijkt naar een nieuwe vermindering van de verhuurderheffing die we ook vaker hebben gehad. Dat zou een manier kunnen zijn om de controle van deze verlaging naar een specifiek niveau te krijgen. Daarbij geven ze ook aan dat deze afspraak ook weer een deel van de compensatie is voor die aanscherping van die generieke aftrekbeperking. Van die verlaging van 30 naar 20%. Dus
zo hebben ze daar een antwoord op willen geven. Nou, dat is uiteraard natuurlijk even wel afwachten allemaal, want het zit allemaal natuurlijk in de pijplijn van wetsvoorstellen en behandelingen. Dus uiteindelijk moeten we afwachten of dit ook het eindsituatie gaat zijn. Of dat er weer wijzigingen komen. Maar uiteraard, zodra deze er zijn, zullen we u snel over informeren via onze bekende kanalen. Uiteraard, in die Kamerbrief is wat steviger neergezet, de 25,8%. Dus die lijkt wel er echt aan te komen. En ook inderdaad die 20%. Uiteraard hoogachtend onze minister van heden nog. Maar daar moeten we afwachten hoe dat de komende tijd gaat. Advies is in ieder geval met deze situatie wel ergens in de doorrekening met de jaarbegroting rekening mee te houden. Niet in zoverre dat je dat als de eerste primaire jaarbegroting meeneemt, maar wel als een scenario doorrekent wat zou dit kunnen betekenen voor de positie op langere termijn. En het is nog steeds onderwerp van gesprek, dus vandaar dat het nog geen gegeven is waar definitief moet worden mee gerekend, maar we moeten wel zicht hebben op wat het effect gaat zijn, financieel en dus ook fiscaal. Dus in ons nieuwste model, die wij vorige week via de fiscale nieuwsupdate woningcoöperaties hebben verstuurd, zit hier ook elementen in waar dan rekening wordt gehouden met voorstellen zoals in de wet is nu opgenomen. Mocht u deze niet hebben, dan uiteraard kunt u nog een berichtje achterlaten, dan zullen we deze nog nasturen. En er komt later ook wel nog een keer extra reminder op. Vervolgens, als we naar de verhuurderheffing kijken, dan hebben we ook te maken met de vermindering. Daar gaat ook een wijziging voortkomen. Zoals we hem nu kennen, is het een plafond wat beschikbaar is voor de verminderingen. En de gedachte van nu is dat het per kwartaal wordt beoordeeld of deze wordt overschreden of dreigt te overschrijden. Zodat de minister in kan grijpen en bepalen kan dat deze dicht gaat. Er zit altijd meer tijd tussen dan beoogd of gewenst. Met het gevolg dat er nu voorstel wordt gedaan om deze per maand te kunnen aanpassen. Zodat de budgetten die beschikbaar zijn beter bewaard kunnen worden en niet te veel worden overschreden door de vele aanvragen. Dat is eigenlijk namelijk de gedachte vanuit de overheid. We kennen natuurlijk al in het verleden behoorlijk wat budgetten. Dit zijn ondertussen een opgave van meerdere budgetten die denk ik al goed benut zijn. Want ze zijn altijd wel snel gevuld en benut. Hier zal dan uiteindelijk ook misschien wel een heropening komen om die 621 miljoen te compenseren. Met de juiste prestatieafspraak. Maar dat is even afwachten. Wat nog wel openstaat in de verhuurderheffing, dat is geen vermindering. Maar uiteraard vrijstellingen. En deze zou ik nog wel als attentiepunt willen benoemen. Want het is ook belangrijk als u ermee te maken heeft dat u daarnaar kijkt om daar bijvoorbeeld die vrijstelling te krijgen. Zo is het dan het aankoop uit het krimpgebied of in het kader van de stedelijke vernieuwing. Wordt ook op deze wijze fiscaal gestimuleerd en krijgt u dan onder de voorwaarden gesteld een vrijstelling van maximaal 20 jaar. En datzelfde geldt ook voor de tijdelijke huisvesting. En daar zitten wat strikte voorwaarden verbonden, waaronder dat je maar een bepaalde periode een flexibele huisvesting mag plaatsen. Dan kun je daar een vrijstelling voor de verhuurderheffing krijgen. En daar hoort de gemeente ook zijn bepaling in opgenomen te hebben. En naast deze vrijstelling kan het ook vanuit de BTW dan wel voor de vennootschapsbelasting ook financieel en fiscaal interessant zijn. Als deze ook echt als flexibel dan wel als roerend wordt aangemerkt. En dat heb ik in de vorige actualiteiten dagen ook al even kort aangestipt. Dus mocht u daartegen aanlopen, de feiten en omstandigheden zijn zeer bepalend. Maar dan kunt u wel daarna kijken om of dat ook voor uw situatie kan gelden. De vrijstelling, dan wel de fiscaal gunstige behandeling vanuit de BTW en de vennootschapsbelasting. Dan gaan we het hebben over de vrijstelling overdrachtsbelasting. Maar daar gaat Malinda graag het woord voor nemen. Malinda. Ja, om het kopen van een woning voor starters eenvoudiger te maken, hebben veel woningcoöperaties in het verleden woningen met een verkoopregulerend beding verkocht. Ook wel de VOV-woningen genoemd. Deze woningen worden verkocht met een korting. Waarbij de woningcoöperatie een verkooprecht of plicht heeft op het moment dat de koper besluit om de woning weer te koop aan te bieden.
Tot 1 januari 2021 was het zo dat bij de terugkoop van VOV-woningen door woningcorporaties 2% overdrachtsbelasting verschuldigd was. En vervolgens werd de woning in exploitatie genomen of doorverkocht. Met ingang van 1 januari 2021 is het overdrachtsbelastingtarief voor de verkrijging van woningen door woningcorporaties verhoogd naar 8%. Dit betekent dat je als woningcorporatie bij de terugkoop van een woning 8% overdrachtsbelasting verschuldigd bent. En deze overdrachtsbelasting kan in veel gevallen bij de doorverkoop vervolgens niet worden doorbelast aan de nieuwe koper. Dit leidt dus tot extra lasten voor een woningcorporatie, waardoor het aanbieden van VOV-woningen een stuk minder aantrekkelijk wordt. Want op het moment dat de woning rechtstreeks door de nieuwe bewoner gekocht zou worden van de verkoper, dan zou er slechts 2% overdrachtsbelasting verschuldigd zijn, of zelfs een vrijstelling als sprake is van een starter. Nou, om deze onevenwichtigheid op te lossen, is er een vrijstelling in het leven geroepen. Speciaal voor de terugkoop van VOV-woningen. Hier zijn een aantal voorwaarden aan verbonden. Nou, de voorwaarden staan op de sheet. Het lijkt een heel lijstje, maar in heel veel gevallen zal worden voldaan aan de voorwaarden bij de terugkoop van VOV-woningen. Er zit alleen één addertje onder het gras. En dat is dat de vrijstelling in werking treedt per 1 januari 2022. En waarschijnlijk geen terugwerkende kracht zal kennen. Dus dit betekent dat de terugkopen in 2021 gewoon belast zullen zijn met 8%. Advies is dus ook om zoveel mogelijk die terugkopen uit te stellen tot 2022, waar dat kan. Dankjewel, Melinda. Uiteraard, als hier vragen of zijn, stel ze gerust ook in de chat. Dan zullen we daar ook even goed bij stilstaan. Wat we verder hebben nog in het belastingplan is de milieu-investeringsaftrek. Uiteraard vanuit de duurzaamheidsgedachte de bedoeling om dit verder fiscaal te stimuleren. Dus het tarief, zoals we hem kennen, per categorie wordt verhoogd. Ik noem even het percentage, want het is een percentage van de investering wat dan geclaimd wordt als een milieu-investeringsaftrek. Waarbij ik één eetje vergeten ben, zoals je ziet, maar je uiteindelijk het vennootschapsbelastingvoordeel hebt van 11%, dan wel 9 of 6,75%. Nou, in de praktijk komt deze het meeste voor bij de woningcorporaties als je het hebt over circulair bouwen. Daar zien we toch deze aftrek het meest voorkomen. En het is dan ook belangrijk aan de voorkant goed te beoordelen of deze van toepassing is. Want een van de strikte voorwaarden van het aanvragen is dat deze binnen 3 maanden na het aangaan van verplichtingen met de betreffende partij die het gaat realiseren, dat dan de aanvraag moet worden ingediend bij RVO. Ben je een dag te laat, en het kan echt zo strikt zijn, dan wordt gewoon de aftrek geweigerd. En met als gevolg dat je dus ook geen recht meer hebt op die investeringsaftrek. Dus dit is wel een belangrijk signaleringselement die ergens het systeem moet worden gebracht, dan wel bij de afdeling vastgoed ter orde moet worden gebracht, zodat deze wel tijdig wordt aangevraagd. Uiteraard zullen er vast nieuwe situaties voorkomen die opgenomen kunnen worden. Maar dat zal afhankelijk zijn van de nieuwe milieulijst. Deze is gebruikelijk begin volgend jaar beschikbaar. En uiteraard zullen we daar ook een nieuwsbericht aan wijden wat eventueel veel voorkomend is voor de corporaties. En daarnaast heb je de energie-investeringsaftrek, waar dan ook eventueel fiscale stimulans uit zal gaan blijken. Waar misschien ook u als coöperatie iets van kan gebruiken. Maar dat zal dan straks moeten duidelijk worden gemaakt. Verder hebben we al eerder gesproken over de verliesverrekening. Deze zal worden aangepast. Het is zo dat er uiteindelijk gevraagd wordt om toch eerder aan belastingheffing toe te komen als je meer dan 1 miljoen verlies hebt. Dit is ook vanuit een multinationale gedachte geïntroduceerd, want daar zaten soms echt wel multinationals bij die jarenlang geen belasting betaalden omdat ze hele hoge verliezen hadden. En dat was een ongewenst effect met als gevolg dat ze de verliesverrekening hebben willen aanpassen. Deze gaat dan per 1 januari officieel in werking. Dan vanaf dat moment is de eerste miljoen aan verlies verrekenbaar en alles wat erboven komt
zal dan voor 50% slechts verrekenbaar zijn. En alles wat aan verlies dan over is om te verrekenen, dan wordt deze oneindig ingezet voor een ander jaar om dan te kunnen worden verrekend. Dus dat is wel een positief neveneffect, is dat deze dus dan geen beperking in verrekening krijgt, maar dat die onvoorwaardelijk wordt benut voor de komende jaren. Uiteraard met nuance, zolang er geen wijziging in wet plaatsvindt. Want we zijn natuurlijk ooit daar ook mee gestart, dat je altijd kon verrekenen. En toen zijn we na een periode van 9 jaar gegaan, met alle gevolgen van dien. Maar op dit moment is weer de bedoeling dat het weer onbeperkt in tijd voorwaarts verrekenbaar gaat zijn. Daarnaast, kleine wijziging die altijd een klein effect heeft, en dat is het laagste tarief in de vennootschapsbelasting, wordt voor de eerste schijf verhoogd naar €395.000. En deze was €245.000. En deze komt eigenlijk wel heel zeer welkom in BV Nederland, die een overzichtelijke organisatie hebt, waardoor er uiteindelijk minder belasting wordt betaald. Belangrijk aandachtspunt is ook dat wij merken dat de aanslagen 2018 voor veel corporaties definitief worden opgelegd. Wat betekent dat dat jaar gesloten is en ook uiteraard de oude jaren. Het is nog steeds wel een buitengewoon belangrijk jaar, want dat is het laatste jaar wanneer de ATAD niet er is. En als goed is al veelvuldig met u gesproken hierover, dat daar de potentie van inzet van middelen voor dat jaar interessant zijn en blijven. Dus, en daar spreken we dan vaak over de lopende discussie van sloopafwaardering. De lopende procedure over de heffingsvermindering, verhuurderheffing, maar deze geldt niet alleen voor 2018, maar ook in de jaren 1920. Wel of niet vormen van een onderhoudsvoorziening. En uiteraard mochten deze spelen een wat kritischer kijk naar de bestaande derivaten en de gelegenheid om een afkoop dan een doorzaak situatie toe te passen, waarbij je ook weer in 2018 een enorme last hebt en die dan weer zich daarna in plus uitsmeert over de jaren wanneer de aftrekbeperking wel geldt. Nou, mocht er daar nog onvoldoende aandacht aan geschonken zijn, erg belangrijk, dien dan even pro forma bezwaar in. En dat is dus binnen 6 weken na het opleggen van de definitieve aanslag. Ook daar geldt, als het buiten 6 weken is, dan zijn de rechten verspeeld. Maar als dat nog niet het geval is, dan eventueel professor Wormer bezwaar indienen en dan nog even kijken of een van de situaties toch nog moet worden benut. Uiteraard is al door Arjan goed gesproken over de Vestia-deal. Ja, we hebben uiteraard daar fiscaal in meegekeken. De grondgedachte is niks meer en minder dat deze oplossing fiscaal neutraal moet uitwerken. Dus dat er geen last moet zijn vanuit fiscale zin. Dat er dus daar ook geen vervelend effect komt, waardoor mensen niet zullen overgaan tot. En dan is daar aan de uitspraak gedaan dat inderdaad de last van 2021 en 2022 niet als rente kwalificeert voor de renteaftrekbeperking, maar gewoon als bedrijfslasten worden getypeerd. En de rente die erna valt wel weer. Maar per saldo moet dat elkaar opheffen. En er is weer een nieuw rekenmodel beschikbaar gesteld vanuit de overheid om dit ook een effect nog even voor uw situatie door te rekenen. Dan hebben wij het onderdeel thuiswerkvergoeding. Maar daar komt mijn collega Joyce voor om u graag hier mee te nemen. Joyce. Klopt, goedemorgen. Mijn naam is Joyce Vermeulen, loonbelastingsspecialist binnen BDO sinds 2,5 jaar. Eigenlijk alles wat de loonbelasting raakt, komt bij mij voorbij. En vandaag de eer om iets te vertellen over de thuiswerkvergoeding. Ik wil eerst even stilstaan bij de thuiswerkvergoeding op dit moment. Vanaf maart 2021 kennen we nieuwe CAO woondiensten. In die nieuwe CAO is een €2 netto vergoeding opgenomen van 1 maart tot en met 31 december van dit jaar aan thuiswerkvergoeding. De vraag die daarbij speelt is, oké, hoe gaan we die nu verwerken? De fiscale verwerking is op dit moment dat die ten laste van de vrije ruimte komt, dan wel gedeeltelijk als gerichte vrijstelling kan worden aangemerkt. En die gedeeltelijke gerichte vrijstelling, die ziet dan op het feit
dat de thuiswerkvergoeding mogelijk ziet om een klein stukje internetvergoeding dan wel op een arbovoorziening, waardoor dat die gerichte vrijstelling toepasbaar is. Als wij ook kijken in het onderhandelingsresultaat, dan zien wij dat de thuiswerkvergoeding uit de CAO is bepaald op basis van, niet op basis van de NIBUD. Er is wel verwezen naar een omschrijving wat daar dan zoal onder valt. Maar daar zien wij geen internet of daar zien wij, dat is geen beperking. Dus hij is breed toepasbaar, waardoor dat die gerichte vrijstelling mogelijk ook voor 2021 gedeeltelijk van toepassing is. In het onderhandelingsresultaat, de toelichting daarop, is dan ook gezegd dat jullie als werkgever zelf kunnen bekijken hoe dat jullie die 2 euro netto verwerken in de administratie. Als we nu kijken naar het komende jaar, dan hebben we in het belastingplan gezien dat er een... hij mag naar de volgende slide. Daar hebben we in het belastingplan gezien dat er een thuiswerkvergoeding gaat komen als gerichte vrijstelling. Tenminste zoals de voorstellen nu zijn. Die vergoeding die zit met name op elektra, waterverbruik, verwarming, koffie, thee en elektra. En mag maximaal 2 euro per thuisgewerkte dag zijn. Daarnaast komt er een mogelijkheid van een maandelijkse vaste thuiswerkvergoeding. Maar daar zit wel een klein addertje onder het gras, om zo maar te zeggen. Want zodra jij die thuiswerkvergoeding krijgt, die voor een dag, dan vervalt je reiskostenvergoeding. En dan merken we dat dat toch wel nadelig uitpakt voor de meeste mensen, dat die thuiswerkvergoeding wordt ingevoerd. Als we kijken naar de CAO, dan is daar op dit moment de status dat er overleg is. Dat er aangekondigd is dat er rekening gehouden gaat worden met het hybride werken. Maar wat dat gaat betekenen binnen de CAO-woondiensten, ja, dat gaat volgen uit het onderhandelingsresultaat over de CAO 2022. Dankjewel, Joyce. Nou, uiteraard ook over naar nog een heel belangrijk onderdeel. Linda? Ja, de btw-positie van commissarissen. Nou, daar is de afgelopen jaren veel discussie over geweest in de praktijk. Dit naar aanleiding van een uitspraak van het Hof van Justitie in 2019. En afgelopen voorjaar heeft de staatssecretaris een besluit gepubliceerd waarin meer duidelijkheid wordt gegeven over de btw-positie van commissarissen. Nou, wat staat er in het besluit? Nou, in het besluit staat kort gezegd dat als aan 2 voorwaarden wordt voldaan, commissarissen geen btw-ondernemer meer zijn voor hun commissariaatswerkzaamheden. Of aan die voorwaarden wordt voldaan, dat kan worden beoordeeld aan de hand van de statuten en het reglement RVC. Maar onze ervaring is dat in veel gevallen zal worden voldaan aan de voorwaarden. Maar dat betekent dat commissarissen vanaf 7 mei 2021 geen btw meer in rekening mogen brengen. Voor corporaties is dit gunstig, omdat de in rekening gebrachte btw niet of slechts beperkt aftrekbaar is en daardoor een kostenpost vormt. Daarnaast werkt het besluit terug tot 13 juni 2019. En dit betekent dat commissarissen de in rekening gebrachte btw kunnen terugvragen. Dit moet niet, mag wel. En op het moment dat de commissarissen terugvragen, dan moet hiervoor een schriftelijk verzoek worden ingediend. Bij dit verzoek wordt dan vervolgens een verklaring gevoegd waarin de woningcorporatie verklaart dat ze de btw niet in aftrek hebben gebracht. Dan wel als er pro rata aftrek is geclaimd, dat dit weer wordt gecorrigeerd. De commissarissen reiken een creditfactuur uit. En op het moment dat de commissarissen het geld terug hebben gekregen van de belastingdienst, betalen zij het weer terug aan de woningcorporatie. De commissaris zelf heeft hier in zoverre geen voordeel van. De woningcorporatie wel, omdat de btw weer terugbetaald moet worden aan de woningcorporatie. Aan de andere kant heeft de commissaris er ook geen nadeel van. Dit is daar afgelopen zomer duidelijk geworden. De staatssecretaris heeft het besluit op een bepaald punt weer gewijzigd. En die wijziging houdt in, dat is goedgekeurd, dat commissarissen de aftrek van btw in de periode vanaf 13 juni 2019 niet hoeven te corrigeren. Dus ook als de btw wordt teruggevraagd, hebben zij verder geen correctie op hun aftrek. Ja, en dat maakt ook dat de weg naar teruggaaf eigenlijk niet makkelijker kan worden gemaakt dan dit. Maar we leren ook in de praktijk dat er toch nog wat vrees of wat terughoudendheid wordt gegeven door bijvoorbeeld commissarissen hierover. Omdat het uiteraard soms wat lastig te volgen is, gezien alle wisselingen die er zijn geweest. Maar uiteraard vanuit hier de oproep dat er geen enkele
nou ja, geen reden meer moet zijn om het niet te doen, want het is ten gunste van de corporatie. Dus het is een mooie vraag en een interessant gesprek die je kan stellen. Want het kan toch zeker bij een aantal corporaties om serieus wat BTW gaan. Maar dank Melinda. Dan hebben wij eigenlijk hiermee de elementen van wijzigingen en rondom het belastingplan met jullie kunnen delen. Gezien het feit dat de chat stil is qua vragen, hebben we denk ik of heel duidelijk gebracht, of er is gewoon heel weinig te zeggen, wat al niet misschien al men al wist. Dus hopelijk kunnen we daar de tongetjes, dan wel de toetsenisten wat meer los laten komen bij het volgende onderdeel. Want dat gaat uiteraard over het onderdeel in controle en het verder daarin komen. We hebben daar uiteraard wel vaker over gesproken, maar daarom is het wel voor ons extra belangrijk om hier aandacht op te schenken. En dat heeft ook te maken met natuurlijk de wijzigingen die de Belastingdienst hierin heeft geuit. Aardigheid is om even kijken of iedereen nog goed aangehaakt is. Zijn er betrokkenen die met een handje opsteken via dat schabloon? Erbovenin kun je dat aangeven. Zijn er mensen, organisaties betrokken die een horizontaal toezichtovereenkomst met de Belastingdienst hebben? Kijk, we zien in ieder geval twee handen opkomen. Nou, uiteraard drie gelukkig. Ik weet even niet of ze allemaal van dezelfde organisaties zijn. Maar het geeft een beetje aan hoeveel horizontaal toezichtovereenkomsten er bestaan. Want uiteraard zitten we hier met 87 deelnemers. En als daar maar van drie de hand op steken, dan is dat wat beperkt. Uiteraard ook even de interessante vraag voor de groep. Wie is er helemaal in controle? Oh, daar ging Nick heel snel de hand van Roy weg. Nou, gezien het feit, er komt er eentje bij die zegt, ik ben helemaal in controle. Dus dat is heel fijn om te zien. Maar dat, als het maar eentje is van de 87, dan hoop ik toch nog wat hier meer stimulans te krijgen om daar toch wel aan te werken. Want het is wel een belangrijk thema die steeds meer bij de Belastingdienst als vraag komt. Vandaar ook nog even de herhaling wat belangrijk is in het verhaal. Actueel is, de Belastingdienst heeft zijn visie hier rondom horizontaal toezicht herrijkt. Hebben ze gedaan naar aanleiding van een gedaan onderzoek. Ze hebben met name beoordeeld bij de bestaande horizontaal toezicht overeenkomsten. Of de werkwijze zoals beloofd is uitgekomen. En de conclusie was daar eigenlijk heel simpel in, dat is niet het geval. Ze hadden bij diverse organisaties wel een contract, maar de uitvoering zoals die beoogd was, kwam niet goed of volledig tot uitvoering. En die beoogde uitvoering was elkaar vinden in samenwerking en vertrouwen onderling krijgen en daardoor ook snelheid in zekerheid van de positie. Enerzijds dat de organisatie de vragen stelt en dingen op tafel legt waar ze over gedachten willen wisselen. En anderzijds de Belastingdienst de medewerking hiervoor om dit ook met elkaar spoedig te behandelen en daardoor ook sneller over te kunnen gaan tot aanslagen. Met als gevolg een betrouwbare belastingpositie. Waar ze uiteindelijk bij de onderzoeken naar achter kwamen, was dat zij met name ook van de dienst uit toch wel te maken hadden met wat oude patronen, oude methodieken. In het team waren gewoon inspecteurs betrokken die wel gewend zijn om gewoon te onderzoeken. En eerder pas vertrouwen te krijgen als men onderzocht heeft. Terwijl horizontaal toezicht ook een beetje vraagt om dat niet intensief meer te doen, maar wel met elkaar te hebben over hoe is je proces geregeld. Nou, dat heeft hier nog aanleiding gegeven om een herziening te doen. Met als gevolg dat zij daardoor ook wat focus hebben verlegd in eerste instantie om dit voor elkaar te krijgen. En de focus is gelegd op de grote ondernemingen. En daar vallen niet alle woningcorporaties onder. En dat betekent dus ook dat daar waar een horizontaal toezicht overeenkomst is, dat er ondertussen al een contact is geweest met de Belastingdienst. Dan de Belastingdienst heeft een brief gestuurd om met elkaar te hebben over van hoe gaan we het voortzetten en hoe gaan we het dan anders doen. Al met al is het natuurlijk bedoeld om een goede band met de situatie te krijgen. De samenwerking staat daarin nog altijd wel gelukkig voorop. Nou, wat ze uiteindelijk hebben benoemd als zijnde wat extra centraal komt in de nieuwe visie, is de risicoanalyse in de monitoringsfase. Daar kom ik straks nog wel even op terug. De Belastingdienst vraagt belastingplichtigen te laten zien dat ze in controle zijn. Uiteraard een goed beeld
zorgt ervoor dat je dus ook beter en sneller in de wedstrijd komt. Uiteraard is dit de visie van de Belastingdienst. Maar het in controle komen doe je uiteraard niet alleen voor de Belastingdienst, maar met name ook voor je eigen organisatie om zekerheden te krijgen en vooruitstrevend te kunnen werken. Nou, wat zegt de Belastingdienst als je in hoogstaand toezicht bent, wat nog meer? Ze gaan uit van het oude willen, dus het bereid zijn om transparant te zijn, onderhouden van een zakelijke werkrelatie en een goede gedocumenteerde fiscale strategie. En wat je dan zeker moet kunnen, is dat je de juiste risicoanalyses hebt met het benoemen van de voornaamste risico's en dat je daar ook regelmatig een monitor op loslaat. Een goede audit, datgene wat aan risico erkend is, dat het ook gecontroleerd wordt. Nou, dit zijn de eisen, echt wel sterk geformuleerd vanuit de Belastingdienst, die dus ook gelden als je in een horizontaal toezichtssituatie komt. Nou, een zakelijke werkrelatie hebben ze verder aangeduid. Dat is met elkaar de inschatting maken van de kwaliteit, met name vanuit de organisatie uit. Goed kijken waar staan we en wat moeten we verbeteren. Elkaars belangen scherp hebben. Waarom zitten we met elkaar om tafel en waarom willen we dat bereiken? En daarmee ook de verantwoordelijkheden in de organisatie, maar ook binnen de Belastingdienst, duidelijk te krijgen en dat ook actief te delen. En daar hoort uiteraard bij het onderling contact, die een wat hogere frequentie krijgt dan één keer in het jaar. En in sommige situaties hebben we meegemaakt één keer in de twee, soms drie jaar. Dus een goed contact is daar cruciaal voor. Vervolgens de strategie. Daar zeggen ze ook heel duidelijk, ja, goede vastlegging, gedocumenteerd en wel. Waarbij je je eigen missie hierin vertaalt met de bijbehorende doelstellingen. En ook met name aangeeft hoe staan we tegenover de fiscale elementen en hoe zorgen we dat wat geborgd wordt. Een zogenaamde toon aan de top. Uiteraard met wel of niet bijbehorend beleid. En het liefst natuurlijk ook iets van een uiting van hoe gaan we met de Belastingdienst om. Al met al, dit zien we wel vaak gelukkig terugkomen in het fiscaal statuut, waar we straks nog even wat kort bij stilstaan, maar daar zit wel de wens van de Belastingdienst in, om dat te realiseren. De risicoanalyse, uiteraard ook één keer per jaar een controle hierop, op je sleutelelementen. En uiteindelijk moet je die zien te beheersen, dan wel beheersmaatregelen moet verwerken die ervoor zorgen dat ze voorkomen worden. Dan wel verminderd het liefst eigenlijk gewoon helemaal niet voorkomen. Ook daar is de realiteit wel een belangrijke. Dus ook hier zul je dan in dat frequente overleg met de Belastingdienst moeten spreken over wat is werkbaar. Dan uiteindelijk het doel is natuurlijk dat we een monitoring situatie krijgen die ook laat zien dat alles oké is en dat het ook regelmatig wordt gecheckt. En dat heeft ook wel met horizontaal toezicht te maken dat in plaats van dat de Belastingdienst controles doet, dat het in onderling overleg plaatsvindt en dat met name de organisatie daar de keuze in maakt. Om juist de monitoring te laten zien van dit is wat we doen. Vervolgens, als dit allemaal is, dan zou je snel naar een horizontaal toezicht situatie kunnen komen, zoals de Belastingdienst hier over spreekt en ondertussen met diverse organisaties in contact is gekomen. En daar willen ze dan uiteindelijk ook inzicht op hebben. Nou, hier kunnen wij uiteraard ook wat meer over meedenken. Maar dan hebben we het even los van de Belastingdienst. Kijk, in de kern gaat het om een tweetal belangrijke elementen. Is dat je je bestaande processen inzichtelijk hebt en deze verbetert om zo fiscaal technisch goed uit te komen. Enerzijds om fiscale risico's te beperken, maar anderzijds ook om je kansen te benutten. Want je zijn altijd, zoals een milieu-investeringsaftrek, is het belangrijk dat deze tijdig wordt aangevraagd. Of dat jij in een grondruilpositie komt met de gemeente, dat je dan alert bent dat vanuit de gemeente uit wel zonder portemonnee betaling kan gaan. Maar voor de corporatie kan dat in één keer heel anders lopen. En dan is het belangrijk aan de voorkant om goed te begrijpen wat het dan is. Waar je op in kan spelen. En dat zorgt ook voor de signaalfunctie. Dus dat mensen daar enigszins op hoofdlijnen gaan begrijpen. En dat de organisatie daar alert in is. Daar ligt ook met name het belang om hier stevig al verder aan te werken. Gevolgen zijn uiteraard ook duidelijk. Iedere euro die aan belastingheffing niet direct hoeft te betaald worden of later een subsidie krijgt uiteraard als gevolg dat je daar meer geld op kan benutten voor de primaire doelstelling en dat is de sociale huisvesting van de huurder. Nou, dit is een overzicht
van het, het volledig in controle zijn met een organisatie. Uiteraard, deze sheets worden nagestuurd. Dan kunt u ze rustig nog eventjes puntje voor puntje doorlopen en de vraag gaan stellen van waar staan wij? Dit is ook uiteraard vrij overzichtelijk nu nog te lezen, maar de moeilijkheidsgraad zit erin om het eigen te maken. En dus ook met een zogenaamd framework te werken die geleefd wordt en begrepen wordt door de organisatie, zodat het goed beheersbaar wordt. Vandaar ook de wens en de uiting, maak het gewoon beheersbaar en begin gewoon met datgene wat er al is op te zoeken en aan elkaar te verbinden en vanuit kleine stappen, de grote stap te maken. Met het gevoel dat je de juiste mensen aan laat haken die ook echt eigenaar worden van een proces. Want daar zit vaak ook de meeste moeilijke graad in, dat het niet alleen een afdelingsfeestje wordt van de financiën, maar dat ook bijvoorbeeld betrokken vastgoedondernemers, betrokken mensen ook meedoen in het meedenken vanwege die signaleringsfunctie. Dan wel de belangrijkheid dat zij, als zij iets goed doen, dat je daar als financiële afdeling baat bij hebt en uiteindelijk een goede aangifte. Deze visie, daar begint het altijd wat ons betreft mee. Met name ook omdat je daar de toon aan de top als organisatie zet. En dat ook het kader stelt voor de organisatie van welke randvoorwaarden stellen wij over het beheersen. Gelukkig zijn al diverse corporaties vrij actief bezig met het formuleren van die visie. Die dan ook vaak heel kernachtig moet zijn. En daarmee een startpunt maken van zo staan wij als organisatie naar fiscaliteit te kijken. En dan vinden we het ook belangrijk dat we dat verder vertalen in een fiscaal statuut. En om een beeld te geven wat bijvoorbeeld elementen van de visie zijn die ondertussen nu wat vaker voorkomen, is hier een opsomming gegeven van enkele elementen. Een voorbeeld daarvan is het risicomijdend gedrag. Men wil gewoon voorkomen dat men in de krant komt. Er was onlangs een corporatie in de krant gekomen met de uitspraken dat daar een hele slimme truc was toegepast om de verhuurderheffing te omzeilen. Uiteraard is dat een uiting die vele mensen even kort hebben gezien. Maar de grote vraag ligt ook wel erbij van willen we zo in de krant komen? Uiteraard ligt dat weer in balans met het maatschappelijk verantwoord ondernemen. Maar ook je kansen benutten. Als je elementen vastgepind hebt, kan je die discussie aan de voorkant sneller en efficiënter gaan oppakken. Met als gevolg dat je ook met elkaar weet van waar je naartoe bent. Dit zijn enkele elementen. Uiteraard zijn er divers nog aan toe te voegen die specifiek spelen. Maar het advies is wel om ergens hier wel met het MT in controle een sessie voor te plannen om te bepalen wat is nou voor ons voor belangrijk. Ook daar start je met de geborgenheid en het draagvlak, zodat je daarna de uitwerking kan realiseren in een fiscaal statuut, waar je dan weer stilstaat bij doelstelling, besluitvorming, processen en organisatiestructuur. Als je dan vervolgens dan daarna verder gaat, dan is dit een voorbeeld van een matrixmodel, het monitoringssysteem, waarbij je aan de slag kan met van welke processen zijn er evident voor het fiscale, welk risico loopt er per proces. Hoe ga ik dan daarmee om deze risico's te beperken? En dat het eventueel met een bepaalde impact de waarschijnlijkheid om de prioritering scherp te hebben. En daarna kun je dan met elkaar ook hebben van wie is hier nou verantwoordelijk voor? Op deze wijze probeer je uiteindelijk ook te voldoen aan die wens van de Belastingdienst, maar ook voor jezelf te meten en te laten weten van waar staan we nu en wat hebben we gedaan en wat ligt er nog op handen. En dat past ook wel bij de situatie dat het een groeiplan moet zijn. En het uiteraard moet het eenvoudig en eigen zijn. Dus het betekent ook dat je hier gezamenlijk zelf in dialoog moet gaan over wat past. We hebben hier uiteraard een passend voorbeeld van, maar dit is uiteraard een voorbeeld daarvan. En uiteraard wil je daar meer informatie over weten, dan neem wel even kort met ons contact op. Vervolgens hebben wij hier met name een opgave gegeven van diverse veel voorkomende risico's. Bijvoorbeeld voor de vennootschapsbelasting ziet u ook onderuit verbetering op 1. Die zult u begrijpen, want die maakt veel kosten daarin. En de juiste fiscale verwerking is extra belangrijk en heeft heel veel invloed op de belastbare winst. Dus dan met elkaar moet je kijken van hoe is dat proces ingericht en hoe verbetert hij dat op een hoog niveau. Zodat er geen twijfel is over datgene wat verantwoord wordt
En dat het correct en volledig is met de juiste dossieronderbouw. Nou, dat afwaarderingsdiscussies kent u ook, van de, vooraf gaat aan sloop, dan wel de strategie daar is ingezet. Hoe ga je daarmee om? Nou, en uiteraard subsidies die daar in thuis horen en het begrotingsproces die daar inzicht in moet krijgen. Uiteraard zijn er ook een aantal elementen genoemd van de loonbelasting en de BTW. We staan nog even kort stil bij ook een extra proces wat ook veel aandacht vraagt. En dat is in dit geval de verhuur parkeerplaatsen. Marlinda. Ik zou jullie graag mee willen nemen in een voorbeeld. De verhuur van parkeerplaatsen en garageboxen. Waarom dit voorbeeld? Eén, omdat er veel corporaties zijn die parkeerplaatsen en garageboxen verhuren. Hè, dus het komt in de regel vaak voor. En twee, omdat je twee verschillende BTW-regimes kan hebben. Belast of vrijgesteld. Aan de ene huurder kan de verhuur belast zijn. Aan de andere huurder kan het juist weer vrijgesteld zijn. En dit brengt voor de BTW risico's met zich mee. En waar zitten deze risico's? Stel dat je garageboxen neerzet en die ga je vervolgens verhuren. Dan bestaat het risico dat je deze vrijgesteld gaat verhuren. Terwijl de verhuur eigenlijk belast zou moeten zijn. Het risico zit er dus in dat je er een onjuiste BTW kwalificatie aangeeft. Op het moment dat de verhuur belast is met BTW, dan mag je de BTW op de bouwkosten in aftrek brengen. Vervolgens zegt een belast hurende huurder zegt na 3 jaar op. En vervolgens wordt de garagebox verhuurd aan een nieuwe huurder en die verhuur is vrijgesteld. Op dat moment moet een stukje van de eerder in aftrek gebrachte BTW gecorrigeerd worden. Dit is dus opnieuw een moment in het proces waar een risico in schuilt voor de BTW. Nou, de volgende stap is vervolgens om te kijken van, welke beheersmaatregelen kan ik treffen om ervoor te zorgen dat ik die risico's ondervang. Nou, beheersmaatregelen waar je bijvoorbeeld aan kan denken bij de verhuur van parkeerplaatsen is een stroomschema. Bijvoorbeeld door de afdeling die de contracten met de huurder sluit gebruik te laten maken van deze stroomschema's. Aan de hand van een stroomschema kunnen ze het BTW-regime bepalen en daar vervolgens de juiste BTW-code aankoppelen en de acties uitzetten of de mensen informeren in de organisatie waarvan dat nodig is. Bijvoorbeeld diegene die moet weten of er aftrek van BTW gecorrigeerd moet worden. Met een stroomschema kan je vaak, of in de regel, 80% van de situaties ondervangen. De overige 20%, dat zijn vaak uitzonderingen of specifieke situaties. Daarvoor zou je bijvoorbeeld een vast aanspreekpunt kunnen aanstellen die deze vragen beantwoordt. De vragen met de antwoorden verzamelt en deze vervolgens weer terugkoppelt naar de desbetreffende afdeling, zodat de afdeling vervolgens ook weer steeds zelfredzamer wordt. Heb je deze beheersmaatregelen of andere, je bent nu helemaal vormvrij in hoe je dit in wil richten. Kies vooral iets wat past bij de organisatie en past bij hoe het proces loopt. Vervolgens wil je natuurlijk ook weten of de beheersmaatregelen die je bedacht hebt, of die ook zo uitwerken. En dan kom je in de monitoringsfase terecht. Nou, dit kun je ook weer naar eigen wens inrichten, zo groot en zo klein mogelijk maken als je zelf wil. Een voorbeeld waar je bijvoorbeeld aan zou kunnen denken is dat je jaarlijks 10 verhuurboekingen uit de administratie haalt en deze controleert voor de BTW. Of je pakt alle mutaties die in een bepaald jaar hebben plaatsgevonden en daarvoor ga je kijken van, nou, zijn deze juist verwerkt voor de BTW. De uitkomsten van deze controles leg je vervolgens vast en koppel je weer terug aan degene die daar vervolgens weer mee aan het werk gaat, zodat je de beheersmaatregelen weer kan aanscherpen en je beheersmaatregelen ook steeds een stukje beter worden. Dit is een voorbeeld van hoe je het in kan richten. Joyce zal jullie nu ook meenemen in een ander voorbeeld, die met name de loonbelasting raakt. Ja, zoals Marlinda net al terecht opmerkte, is het is vormvrij. Zoek vooral iets wat past bij de organisatie en hou het ook klein. Begin met de dingen die je al hebt en bouw van daaruit verder. Als we kijken naar het inhuurderde proces, we merken in de praktijk dat projectleiders op dit moment schaars zijn. Dus vandaar ook de keuze voor dit voorbeeld. Schaarste op de arbeidsmarkt is iets wat we breed zien natuurlijk. En daardoor is er snel behoefte aan personeel. Hoe belangrijk is het dan dat je een duidelijk proces hebt waarin je eigenlijk je beheersmaatregelen hebt vastgelegd. Je stukje monitoring en verbetering hebt vastgelegd, zodat je daarop kan anticiperen.
Maar waar begint het dan als je bij inhuur derde kijkt? Nou, dan begint het bij een stukje beleid. Wat willen we nu eigenlijk? Hoe willen we die arbeidsplek graag opvullen? Doen we dat liever flexibel of doen we dat liever vast? Is er tijdelijk behoefte aan personeel? Hoe gaan we daarmee om? Eigenlijk beslissingen die aan de voorkant genomen worden en die dus ook weer passen bij je fiscale visie, zoals Sander net ook uitgebreid heeft besproken. Dus dat stukje beleid, daar schakel je echt zodat het past bij de volledige organisatie. Als je dan het beleid hebt staan, kijk je vervolgens, oké, hoe gaan we dit inrichten? Past hier een arbeidsovereenkomst bij of is er sprake van een overeenkomst van opdracht? Waarbij je eigenlijk ook tot de beoordeling komt, is er sprake van een gezagsverhouding? Wordt er loon betaald en wordt de arbeid persoonlijk verricht? Allemaal vragen die daarin terugkomen. Nou, dan ga je vervolgens kijken, als je naar het stukje inrichting kijkt. Oké, we besluiten met een ZZP'er verder te gaan, deze arbeidsplek op te laten vullen. Dan is het vervolgens oké, we hebben een modelovereenkomst. Hebben we een standaard modelovereenkomst? Hoe willen we hiermee werken? Vullen we die webmodule in die is aangekondigd? Allemaal vragen die je eigenlijk bij het inrichtingsvraagstuk stelt. En vanuit die inrichting kijk je vervolgens naar de uitvoering. De feitelijke uitvoering op de werkvloer. Wie is er verantwoordelijk? Is een manager degene die mag inhuren? Wordt dat centraal weggelegd bij wellicht een inhuurdesk? Komt dat bij financiën, bij de salarisadministratie? Verschilt echt per organisatie waar de kennis ligt en waar dus ook de beslissingen worden genomen. Maar dat stukje uitvoering, dat maakt wel dat een ieder weet wie waarvoor verantwoordelijk is. En de personen in de organisatie die dan vervolgens breder betrokken zijn, die kun je vervolgens helpen door middel van stroomschema's of checklisten. Waarmee zij de juiste beslissing kunnen nemen die passen bij het beleid zoals jullie woningcorporatie dat opgesteld heeft. Als je dan vervolgens het stukje uitvoering hebt staan, dus je weet wie waarvoor verantwoordelijk is en hoe er gewerkt moet worden, dan is vervolgens de vraag, gebeurt dit ook in de praktijk? En dan kom je eigenlijk bij het monitoring- en verbeteringsvraagstuk. Is er controle op het beleid? Wordt die juist uitgevoerd? Klopt eigenlijk het volledige plaatje. Er wordt vaak in haast gehandeld als er sprake is van inhuur van derden. Hoe belangrijk is het dan om het proces kloppend te laten zijn? Dus dat stukje monitoring kan steeksproefgewijs, kan de volledige populatie zijn. Dat is afhankelijk van de grootte van de organisatie en van de wil om compliant te zijn uiteraard. En als je dan dat stukje monitoring en verbetering in beeld hebt, nou, dan zul je hem wellicht terug moeten pakken naar het stukje beleid. Om te kijken van, goh, we zien dat dit toch niet passend is bij de feitelijke werksituatie. Dus we gaan het beleid daarop aanpassen. En wellicht dat dan weer in de loop van het proces weer verschillende stappen zal versterken. Dus je ziet dat ja, ook hierin komt het stukje risico, interne beheersmaatregelen en de monitoring terug. Alleen op een andere wijze weergegeven. En daarbij is het vooral zoeken wat past bij onze organisatie, wat past bij onze mensen. Als we dan nog even inzoomen op het stukje monitoring, dat is eigenlijk ook het sluitstuk waar de Belastingdienst in haar doorontwikkeld HT veel aandacht aan besteedt. Dus ook een heel belangrijk punt voor jou intern, maar ook richting de Belastingdienst. Waar kijk je dan vervolgens naar? Hoe kun je dat inrichten? Nou, zoals ik net al zei, dat kan door middel van steekproeven. Puntsgewijs door de administratie en kijken of dat daar wellicht aandachtspunten naar voren komen. Maar een veelgebruikte methode op dit moment is de data-analyse. De data-analyse gaat weer iets verder dan een steekproef, doordat je daarbij de volledige populatie bekijkt. Dus niet een aantal onderdelen, maar de volledige populatie in beeld brengt door middel van data-analyse. Een voorbeeld daarvan is onze nieuwe tool Blik op de WKR, waarin we eigenlijk een inzicht geven in de WKR binnen de corporatie. Aan de ene kant brengen we de huidige WKR-inrichting in beeld. Aan de andere kant beantwoorden we de vraag, heb ik nu alles in beeld? Zijn alle vergoedingen en verstrekkingen die ik aan mijn personeel doe, ook binnen de WKR-administratie vastgelegd? Een veelgestelde vraag. We zijn blij daar het antwoord op te kunnen geven door middel van de data-analyse. En dat geeft ook weer een stukje zekerheid intern. Dus richting je stakeholders binnen de corporatie. Maar ook zeker naar buiten toe. Naar bijvoorbeeld een belastingdienst door te laten zien. Wij controleren onszelf door middel van een steekproef volgens de KAP. Of door middel van data-analyse. En ga daarin dus ook zeker het gesprek aan met de belastingdienst.
Ja, en dat is inderdaad wat we in de praktijk ook heel sterk merken, dat de steekproeven die we doen en de communicatie met de Belastingdienst die aan de voorkant plaatsvindt dan wel tijdens, dat daar de Belastingdienst ook inziet van dat dat wel een zeer gewaardeerde methodiek is en dat ze dus ook meer terughoudend zijn in het verder onderzoeken, want ze steunen dan op datgene wat al geaudit is. Dus daar zit wel een positieve wisselwerking in. Dankjewel Joyce. Dan als laatste punt uiteraard de verzameling. Met name start met wat er reeds is. Hè. Ik zeg eigenlijk wel eens, iedereen heeft een framework, alleen dat moet nog even aan elkaar worden verbonden. En zorg dat je dan met elkaar bespreekt wat je nog mist. De blinde vlekken. Dus als specialisten zien wij vaak elementen waarvan men denkt het zit goed, maar we durven toch wel te stellen dat het toch wat beter kan of niet goed is. Maar met elkaar in die dialoog kom je daarachter. En het belangrijkste is ook dat je prioriteert, want je kunt niet alles tegelijk doen. En als je dan eenmaal alles wat je al hebt aan elkaar verbindt, kun je ook weten waar je naartoe moet verder bouwen. En het mooiste is natuurlijk, zeker voor mij als fiscalist, dat je deze vruchten van fiscaliteit met elkaar mag delen. Dus ik hoop van ganse harte voor iedereen dat daar alleen maar blije mensen in de organisatie gaan rondlopen als ze hiermee bezig zijn. Althans, dat hoop ik in mijn volgende bezoeken bij de klanten dan wel u te komen, dat ik dat dan mag zien. Dat ze alleen maar hierdoor blij worden. Uiteraard heb ik al een paar keer benoemd de fiscale update woningcorporaties. Daar zit dus ook de laatste situatie in van de meerjaarbegroting. Deze sheet komt natuurlijk ook naar u toe. Mocht u deze informatie nog niet krijgen, dan kunt u zich eenvoudig aanmelden via dit adres. En dan krijgt u voortaan ook de fiscale update. Voor nu sluiten wij even. Er zijn op dit moment geen vragen in de chat. Uiteraard kunnen die nog gesteld worden, maar ik stel wel voor om even nu te genieten van een kopje koffie. En wij zien elkaar graag om 11:15 hier weer. En dan geef ik graag het woord aan Gert-Jan Weijman van het WSW. Dus graag over 10 minuten elkaar weer hier treffen. Bedankt, tot zover. Gert-Jan, als het goed is iedereen weer terug van zijn break. Gert-Jan Weijman zie ik ook ondertussen gelukkig al in beeld. Jazeker. Bij aanvang van onze kant al een woord van dank dat je je bijdrage wil doen. En ons wil meenemen wat de ontwikkelingen zijn vanuit het WSW. Dus uiteraard graag het woord aan jou. Ja, dank. Mijn naam is Gert-Jan Weijman. Ik ben teamleider accounts bij WSW. En u bent dan van de coöperatie. U kent alvast een of meer accountmanager van ons. Wij zijn een team van 17 accountmanagers die coöperaties beoordelen, vragen beantwoorden en in de breedste zin des woords eigenlijk contact onderhouden. Wat ik vandaag wil doen is jullie meenemen is een aantal ontwikkelingen bij ons en met name vanuit de afgelopen tijd. Tegelijkertijd, en dat is virtueel wat lastiger wellicht, maar de oproep wel, zijn er vragen of onderwerpen die u graag langs ziet komen? Dan is de oproep, kom daar vooral mee, want dan probeer ik dat mee te nemen en kan ik dat wellicht behandelen. Dat mag via de chat. Dat mag ook met een hand of als het een klein beetje geordend gaat in te breken. Blijft het zo interactief mogelijk. En als u het een vraag stelt, zou ik willen vragen om de camera dan even aan te zetten, want dan komt u ook in beeld bij iedereen. Ik ga in ieder geval gewoon even beginnen met het verhaal dat ik heb voorbereid. En vanuit gisteren hebben we het live gedaan. Overigens was ik ook bij een aantal dingen die daar zijn behandeld, zal ik ook meenemen. Onder andere bijvoorbeeld rondom die onderhoudsnorm in de beleidswaarde die net ook langskwam. Van Arjan.
Even kijken. Ik heb hem even in 3 hoofdstukken ingedeeld. Het grootste blok daarvan is het toekomstbestendig borststelsel waar wij het strategisch programma voor uitgerold. Je hoeft niet bang te zijn dat ik weer ga beginnen over de hoogte van de obligoreding en de volmacht en dat soort dingen. Dat veronderstel ik bekend. En als we dat via BDO zouden moeten lanceren, gaat er iets ook niet helemaal goed. Op naam is even stilstaan van, joh, wat betekent dit nou voor ons? Ik heb wat inzicht mee op het geborgd volume en ik wil nog even ingaan op de ambitie van de sector aan de hand van opgavemiddelen. Waarbij coöperaties ook eigenlijk vrij duidelijk mee aan de slag zien als onderwerp in de eigen regio's. Daar ga ik nou eens mee beginnen. Ik denk, laat ik toch eens een keer de missie en visie meenemen. Wij hebben natuurlijk altijd bij organisaties dat je daarmee bezig bent op zijn tijd. En onze missie is in die zin eigenlijk vrij overzichtelijk. Want waar zijn wij er nou voor? Het is uiteindelijk om ervoor te zorgen dat die goedkope financiering, die zo laag mogelijke rentetarieven en die beschikbaarheid daarvan beschikbaar blijft voor de sector. Voor mij ook geen illusies. Coöperaties zijn geen deelnemer bewezen. We hebben andere redenen en dat weten wij ook heel goed. Dat hebben we wel wat scherper gemaakt in onze missie. Door daar ook nadrukkelijk in te benoemen dat die maatschappelijke opgave, die maatschappelijke taak, die doen onze deelnemende coöperaties en niet wij zelf. Dat maakt ook richting personeel werven, maar ook in onze positie. Wij zijn natuurlijk wel een maatschappelijk geënte stichting. Die ook geen winst beogen en ook wel een doelstelling, een soort van randvoorwaardelijk nastreeft. Maar wij zijn niet van de keuzes of van welke maatschappelijke prestatie je zou prioriteren. We mogen dus ook niet op de stoel van de coöperatie terechtkomen. Hoe we dat doen, dat is met name toch wel vrij blauw en dat is ook onze huisstijl. Toch wel langs het hele risico framework wat we daarvoor hebben en dat is steeds breder opgetuigd. Zit ook in veel van onze uitingen, ook die u van ons ontvangt. Maar ook daarachter in onze modellen en intern. En we ziet u straks ook tegen een ander nog van langskomen. Wij zijn echt een risicogedreven instituut. Wat we daarin doen, dat is vooral risico's beoordelen en beheersen. Dat is heel herkenbaar voor de directe beoordeling van de coöperatie. Maar dat heeft ook wel, noemen we dan vaak portefeuillebenadering. Dat is eigenlijk alle coöperaties samen. Wat zien we daar? Ook daar doen we dingen op. En wij verschaffen inzicht, daar zijn we wel soms wat voorzichtig in. Ook wel met redenen dat bijvoorbeeld de delen van ratings, dat zou prijsverhogend kunnen werken. Terwijl wij 100% risicodrager zijn qua lening. Toch willen we daar voorzichtig mee zijn. We reflecteren wel bijvoorbeeld naar deelnemers toe als we beoordeling hebben gedaan. Wat we bijvoorbeeld dit jaar ook hebben gedaan toen die vreselijke huurbevriezingsmaatregel kwam, waar wij wel van schrokken. Dat er vaak wordt gepraat over bijvoorbeeld 150 miljoen impact. Ja, dat is de jaarschijf, maar het doorwerkeffect daarvan in de verdiencapaciteit is vele malen hoger. En dan verschaffen wij dat inzicht ook bijvoorbeeld aan een partij als BZK. Daarin willen we graag onafhankelijk zijn, maar op dat moment zeggen we wel, hier zien wij een risico komen voor de sector. Wat doorwerkt voor ons en zeker ook voor de deelnemers. Dat we dan het belang wel onderkennen om daar publiciteit aan te wagen. In ieder geval richting bijvoorbeeld zo'n ministerie op dat moment. Ik merk ook dat we daar wel serieus in gehoord worden. Vaak ook wel de vraag krijgen om dat te doen. En dat wij die dataset ook gewoon hebben. Zijn we altijd voorzichtig. We willen niet iets in de lobby is voor Edes. Beleidsmakers die zitten in Den Haag. Dat zijn we allemaal niet. Dus wij werken heel erg langs dat risico. Nou, deze plaatjes ze hebben vaker in onze uitingen gezeten. Wij hebben de afgelopen jaren met name gewerkt aan een toekomstbestendig borgstelsel. Wij hebben geleerd van onze nieuwe rol in de woningwet, waarbij we eigenlijk de zuivere verzekeraar zijn geworden op die lening, de echte borg. We hebben daar nogal discussie hoe dat zaken uit de overgang zouden werken. Casus als Vestia, WSG en Humanitas. Met name die twee laatste. Wat wel is dat voor de toekomst is duidelijk dat wij de risicodrager zijn en de woningwet ons dat ook vindt. En dat zie je terug in de afspraken die zijn gemaakt. En wat we met name ervaren in dat stelsel is zeggen, ja, het is allemaal wel aardig geregeld, alleen we kwamen nooit aan de beurt, dus het was nog nooit getest. Als er ergens een gedoe was waar het pijn zat en geld bij moesten, dan trokken coöperaties via een verplichte saneringsronde de portemonnee. Kregen daar een factuur van. En daardoor kwamen we eigenlijk nooit aan de beurt.
Dus we hadden allemaal plaatjes om onze buffers en wat ons risicovermogen moet zijn. Het is allemaal hartstikke belangrijk en leuk. Tegelijkertijd was het ook wat abstract. Dat behoefde een doorontwikkeling en de gevoeligheid die daar met name bijvoorbeeld zat, is dat het wat wij kunnen ophalen als het erop aankomt, dat obligo, dat was eindig. Dus in principe had dat een bepaalde omvang, alleen voor elke euro die we daarvan in de wet had kleiner. Dat is lastig rekenen richting de toekomst. En ons werk is vooral juist gericht ook op de toekomst en de lange termijn. En dan is dit eigenlijk een belangrijk plaatje. En als je naar onze organisatie ook kijkt, wij hebben natuurlijk het basisproces van die hele leningverwerking. En dat is ook hoe corporaties ons kennen en wat we natuurlijk uiteindelijk moeten doen. Waar het om draait. Een ander basisproces is wel hoe we dat borg-geborgd volume bepalen en die business risk beoordeling daaronder. Dit hele risicoprofiel gebeuren. Maar dit komt daar eigenlijk bij als een van de basisprocessen. Want wij moeten ook daadwerkelijk continu wel scherp zijn dat ons vermogen toereikend is. Nou, en wat is dan toereikend zonder daarin de hele zaal te verliezen in de techniek? Wij hebben een bepaald inbaar kapitaal nodig. En dat moet altijd genoeg zijn om genoeg te zijn voor het vereist kapitaal. Het vereist kapitaal is eigenlijk het prijzen van het totale risico van de sector. En als wij maar meer vermogen hebben plus obligo, dan gaat het goed. En deze rekensom wordt jaarlijks geëist. Die doen we altijd, daar zijn collega's niet meer bezig. Dat moet altijd in november zo'n beetje gebeuren. En wat we dan eigenlijk nu dus doen is aantonen dat wij voldoende robuust vermogen hebben. En als dat niet zo is, dan is uiteindelijk zou het niet mogen borgen. Maar dan is het de maatregel daarvoor dat de obligo teller toch moet gaan draaien. Dat is alles opgericht dat dat niet gebeurt. Dus hier zit geen boodschap dat die op moet gaan passen. Heeft de factuur of de obligo in principe gewoon net gehad. En dat is ook wat we nodig hebben daarin. Dat is onderdeel van dat proces. En dat ga je als deelnemers dus ook steeds nadrukkelijker zien. Dat obligo vervangt eigenlijk grotendeels de saneringsheffing. Of je op een saneringsheffing verschuldigd bent, dat kan ik niet inschatten. Maar dat lijkt niet zo makkelijk om dat nog saneringsbijdrage te innen. Want er hangt een bepaald kader onder waar je nog niet zo snel iets geoormerkt krijgt. In die realiteit is dat eigenlijk die obligo-rekening, die krijg je dus eigenlijk van ons. Dat reflecteert de prijs van de schade die er in de sector dan is. En dat proces ga je dus merken. Dus in de leidraad zitten bepaalde uitgangspunten en wij halen dan een deel op. Ik krijg wel eens vragen over corporaties. Hoe werkt dat nou? Want jullie communiceren in de leidraad een hoger percentage dan nu wordt gefactureerd. Ja, dat klopt ook, want in die leidraad wordt wel rekening gehouden met bepaalde onzekere factoren. En als we de facturen opleggen, dan zijn die onzekere factoren in principe niet. We gaan ervan uit dat dat met het obligo wat we nu in, dat dat toereikend is. En dat had meer kunnen zijn afhankelijk van de behoefte aan het vermogen. En die wordt gedreven door onder andere marktwaardes en de actualiteit extern. Ook door de bekende schades, maar die laten zich vrij makkelijk plannen, want die kennen wij tot in de tijd. Maar dat is eigenlijk het nieuwe proces waar je dus ons over in de lucht ziet gaan komen sinds dit jaar. Complex is dat niet, dat zit gewoon in de leidraad en in de factuur, maar weet dat wel. Zoals de vraag, de balans die hier ook onder getekend staat, dus dat, als dit plaatje klopt, dan is dat financieringsvoordeel gewoon gegarandeerd en dan is die achtervang ook rustig. Want dan voldoen wij gewoon aan die afspraken die daar zijn gemaakt. Het financieringsvoordeel is daar te doen en ik krijg ons de vraag van wanneer is nou nog WSW aantrekkelijk? Nou, dat rentevoordeel is best groot doordat wij 100% risicodragend zijn. Daar zijn we ook wel vrij uniek in. Dat maakt de schades die we hebben wel vrij venijnig, maar dat is dan eigenlijk ook de prijs die erin zit. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de zorgsector, dat is de Wapenfonds Zorg, die laat de bank meedelen in het risico. Bijvoorbeeld dat ik net aangeef dat wij eigenlijk niet willen dat onze PD-informatie of ratings in het systeem zouden komen, want wij dragen dat risico, dus dat is onze informatie. Maar bij de zorgsector bijvoorbeeld zo, dat deelt de bank ook een deel, gedeeltelijk met het Wapenfonds voor de Zorg. Dat betekent wel dat het rentewoordeel dus ook kleiner is, omdat die bank zijn risicopremie heeft en dus minder doet met de borging eigenlijk. In die zin hebben we groot goed ook mee te nemen naar de toekomst.
Dit wordt de meest complexe sheet die ik bij me heb vandaag. Dus dat wees dus. En we gaan hier ook niet in de techniek, want die grafiek die ga ik niet uitleggen. Maar het proces wat ik net schets, dat is, hoe zit dat er nou uit? Want wat wij eigenlijk zijn gaan doen nadat de stofwolk van Vestia in 2012 optrok, is, en de schandalen die er toen ook waren, en de prijs ons nog steeds gelukkig dat waar over die dingen wordt gesproken, altijd dat dezelfde oude bekende thema's zijn. We zijn toen begonnen met het Standard & Poor's model, wat u allemaal wel min of meer kent. En dat heeft ons echt wel geholpen, want het is wel een proven model. Dat is specifiek gemaakt voor de coöperatie. Soms wel elementen waar je denkt, van, nou, het had wel specifieker gekund, maar het model aan zich is dat wel. En daarin zijn wij sinds een jaar of 5, 6 zeker die beoordelingen aan het doen. Dus daar zien we ook een stuk track record in ontstaan, dat we daar eigenlijk wel beter in worden. En dat model heeft ook wel stand gehouden. Dus we hebben ook gekeken van hoe gaan wij nou dat risicovermogen afspreken met die achtervangers. Dat is een Baselformule, dat is wat hier in het midden staat. Voor gepakt als referentie, omdat wij dan toch het meest op bancaire instituten lijken. Wat ook wel logisch is. Die Basel 3 is dan afgesproken als de methode die het is. Dus als Basel opschuift van 4, 5 of 6, dan wil je eigenlijk niet automatisch mee. Dus dit is de techniek die wij daarin hebben afgesproken. En daarin is eigenlijk gezegd, nou dat hele S&P-model dat is wel mooi. Dat kun je daarin ook wel gebruiken. En wat je dan eigenlijk ziet is dat we eigenlijk voor alle coöperaties, alle 278, een rating hebben bepaald. Op basis van businesses, profiel en het financiële, samen, iedere helft. En dat we dat meenemen in die kans op aanspraak, heet dat in de techniek. Maar eigenlijk krijg je iedere coöperatie op basis van een risicoprofiel een bepaalde weging. Dat wordt vermenigvuldigd met onderpand. En de schuld, nou, dat onderpand, dat is eigenlijk al simpel, LGD zijn moeilijke letters. Feitelijk is het zo dat alles wat je aan activa waarde tekort komt als je de lening zou afwikkelen, dat komt in die formule. En er is gekozen voor een methode dat de omvang er ook toe doet. En dat is ook wel gegeven het feit dat grote risico's harder doortikken in het stelsel dan kleinere. Dat is ook heel erg gaan leven in de maximale borg die is ontstaan na dat Vestia view. En die is 3,5 miljard. Die is in die basisformule nu ook verwerkt, die 3,5 miljard. Met ook een tussengrens van 1 miljard. En daarboven weeg je gewoon zwaar. Dan krijg je gewoon een verdubbelaar in die berekening. Dat betekent als je heel gezond bent en je kans is laag, dan kan dat verdubbelen. Dan hoef je daar op zich niet van wakker te liggen. Op die moment dat soort grote coöperaties gaan schuiven in het risicoprofiel, is dat wel extra hard merkbaar. Dat is ook een argument waarom de leningruil Vestia, met name de splitsing van Vestia die erachteraan komt, positief uitpakt voor WSW. Omdat we dan kleinere coöperaties in het systeem krijgen. En wat ook wel logisch is, want ervaring uit het verleden is wel dat de problematiek van liquiditeitsproblemen bij coöperatie meestal niet aanwijsbaar vanuit de DAAP-exploitatie van het vastgoed komt, maar door andere redenen is ingegeven. En de kans dat die drie kleinere coöperaties in één keer omvallen is toch kleiner dan zo'n grote. En als die grote valt, dan is de impact ook veel zwaarder en onzeker. Er zit nog wel wat voer voor discussie soms met de minister van hoe moet je dat nou allemaal berekenen. En daarvan is er wel ook, en dat kun je ook lezen in Kamervragen die erop zijn beantwoord, gezegd van ja, die structurele oplossing van Vestia doet daarin veel goed. Dus als die weg wordt bewandeld, dan maakt onze achtervanger bijvoorbeeld zich ook minder druk over het feit dat Vestia groot in deze formule zit. Dat betekent echt wel op voor een zeer serieus deel. Dan moet je gewoon denken aan iets van ongeveer de helft. Wat hier dus gebeurt, is dat risicobeoordelingwerk, wat ooit is ontstaan om met name in de portefeuille die we hebben, in de coöperaties onderling te kunnen bepalen waar wij het risico zien, zodat wij accountmanagers ook feitelijk de coöperatie met het hogere risico meer aandacht geven. Daar ook meer stapsgewijs financieringsruimte op toekennen, zodat dat minder vanzelfsprekend is en altijd wordt herbeoordeeld. We gebruiken het vooral in die context. Dus in die zin ook een eigen meer beleidsbenadering. Maar hij is nu dus ook terechtgekomen in dit best wel serieuze proces en die afspraken met onze achtervangende partijen. Nou, dat kunnen we aan. Dat betekent wel dat we dat werk nog verder doorontwikkelen. Maar belangrijk is denk ik wel dat we gewoon ook hebben kunnen laten zien dat dit wel vrij solide staat en goed is ingericht. En met die S&P-stempels ook wel iedere toets doorstaat. En daar is op getoetst, kan ik u zeker.
Nou, dat is eigenlijk hoe die totale borg hier rechts opbouwt uit alle individuele coöperaties, groot en klein en gezond en arm en alles door elkaar. En dat is het totale risico wat dus in die balans van net moet blijven kloppen. Nou, er staat onder beleidsregel 1, dat heeft niemand ooit gelezen, maar dat is hoe de afspraken zijn gemaakt tussen WSW en BZK en de gemeentes. Wat in die rating, WC publiceert twee keer per jaar zo'n leuk bericht. Hè, dat Moody's en S&P weer de rating hebben afgegeven op AAA. Dat is hartstikke leuk, daar zijn we trots op. En dat is ook belangrijk om te weten dat dat gewoon er is en blijft. En eigenlijk ook niet ter discussie staat. Het stond maar één keer ter discussie toen die onzekerheid erin sloop van wat betekenen nu de WSG en Humanitas voor dat stelsel. En, nou, dat is gerepareerd, dus dat is allemaal weer in principe groen licht. Dus in die rating kunnen wij allemaal leuke berekeningen maken en vermogen aanhouden. Cruciaal is wel het feit dat die achtervang er is. Dus de afspraken zijn gericht op de achtervang en vervolgens is die er ook. En dat feit maakt dat wij AAA zijn als geheel. Nou, als je nou zegt van het steeksprogramma, daar heeft WSW lang over gekletst en het lang over gehad. Dit is wel de taaie kant om echt met Rijk en gemeente afspraken te maken over hun positie. Omdat zij uiteindelijk ook weer het risico dragen als wij het niet kunnen. Dat is ook wel logisch dat het een serieus proces is. En de vorige afspraak die stamde in principe ook uit 98. Dus dat is ook niet een proces wat je vaak doorloopt. En we hebben wel gekozen voor een integrale benadering. Om iedereen wel hetzelfde pakket te laten kijken. En daarmee ook wel robuust neer te zetten. Wij denken dat het gelukt is. Naar het inzicht van nu. En nou, het Rijk zijn we in april ermee uit. En de gemeentes, dat merkt u wat van. Dat die uitrol is wat later. En dat is op zich wel een goed proces geweest met VNG. Waarin VNG echt de partij is die ook door gemeentes wordt vertrouwd. Als het gaat om uitleg en ondersteuning en advies. Wat je wel ziet is dat gemeenten zal autonoom zijn. Dus ze zullen uiteindelijk zelf moeten tekenen. Nou, dat is bedacht op 1 augustus. Dat schoof een beetje. Is ook wel de klacht opgekomen. Kan je dat nou bedenken dat het in de vakantieperiode moet? Begrijpelijk ook wel. Het is op zich wel zo dat elke datum best wel lastig ligt om 351 handtekeningen uit verschillende gemeentehuizen te verzamelen. Stand van nu is dat 90% binnen is. En dit raakt met name nog coöperaties die van één gemeente afhankelijk zijn. Als die er niet is, dan zitten we in die zin wel even met een discussie. Vandaar dat we oproep hebben gedaan eerder dit jaar om financiering tijdig te regelen en niet in die overgang te hebben zitten. En wat is nou het voordeel van die nieuwe generieke overeenkomst? Maar daarom zijn we er ook al zuinig op. Het feit dat er eigenlijk gewoon geen limieten zijn per gemeente en geen eigen afspraken en geen eigen risico-interpretatie van gemeenten in principe is gemaakt. Nou, dat is niet helemaal overeind gebleven. De gemeentes hebben wel in hun... in hun congressen afgesproken dat het wel kan limiteren, is wel moeilijk. Als de gemeente Amsterdam dat bijvoorbeeld zou willen, dan kan dat, mits alle andere gemeentes die aan de coöperaties in Amsterdam hangen, instaan. Dan klapt er via IJmeren de Alliantie in dat coöperatie een behoorlijke lijst open. Dus het regelen van achtervang is in een-op-een relaties goed te doen met limitering, maar daarbuiten wordt dat best wel lastig, omdat je dan eigenlijk ook wel de onderlinge solidariteit gaat bespreken als gemeente zijn. Goed, het kan wel, boodschap is wel geweest, die moet eerst generiek en dan kunnen we nog spreken over limitering. Want anders hou je het stelsel in die zin tegen. Met onze spreiding over alle coöperaties hebben we eigenlijk wel gewoon 100% in die zin nodig. Wat wel een voordeel is, praktisch in het proces van de lening, is dat de gemeente dus nooit meer mee hoeft te tekenen op een lening. Zelfs niet met de limitering. Dan krijg je limitering op de omvang van het totale volume, maar niet zozeer op dat een lening door het college of door het gemeentehuis moet. Dat is winst in het proces, want vaak maakt het dat lang. En daarom kunnen we eigenlijk ook nu makkelijker dat proces met kortere tijdlijn doorlopen. Vanuit de coöperatie tot en met de laatste handtekening. Nou, wat we hier ook hebben opgenomen, er zit een afspraak in dat wij met 99% zekerheid kunnen garanderen dat de staat niet wordt aangesproken op de achtervang. En 99% is een uitdagend percentage als gaat modelleren. Want feitelijk is dat een hele hoge lat. Dat is niet erg, maar dat betekent wel dat de risicobereidheid van het Rijk zich eigenlijk beperkt tot rampen. Dat is eigenlijk ook min of meer de logica achter het percentage. Dus in hele uitzonderlijke omstandigheden dan zou het Rijk wel een aanspraak willen accepteren op WSW. Maar voor alle redelijkerwijs beheersbare risico's in het bedrijf of wat dan ook, of in de markt of in de externe omstandigheden zoals we die kennen, zijn wij eigenlijk zelf gewoon risicodragend.
En dat maakt dus dat die 99% eis wel een behoorlijk impact heeft op die berekening van ons kapitaal, zoals we dat uitrollen. Nou, wat verder uit de afspraak heel erg blijkt, is dat we heel erg aan onze rol worden gehouden, zoals die in de woningwet ook wel is geregeld. En er was in het verleden nog wel eens wat, wat discussie over, hè, dat wij ook een volmacht hadden die niet Jaap in principe wilde pakken. Is ook wel ingegeven door destijds onzekerheden dat het ons wel veel aan gelegen was om op maatregelen te komen. In een nieuwe afspraak gezet is dat volgt dat veel meer de lijn van de DAAP. Dat is de borgbare activiteit, daar zijn wij van. Dat betekent wel dat we via het risicoprofiel wel naar die niet-DAAP-tak blijven kijken. Want de administratieve scheiding dat blijft wel een gedrocht. En in die zin kan het risico links of rechts van het lijntje zitten. Het zit wel gewoon in dezelfde stichting. En vanuit het risicoprofiel kijken we er wel naar. Maar we zullen bijvoorbeeld niet meer kijken specifiek op ongeborgde leningen overeenkomsten. Wat wij daarvan vinden. Of die toetsen wij dus ook gewoon niet meer. En dat maakt ons ook gewoon in die zin bewust op onze rol. En zuiver in die definitie. En die definitie DAAP, dat is wel nu bij iedereen dezelfde. In de afspraak is wel geregeld dat niet de achtervang bepaalt wat DAAP is. Dus als de, weet ik wat voor overheid bedenkt, dat morgen energie, zonnevelden of windmolenparken ook ineens DAAP zouden worden voor ons, dan gaan de deelnemers daar zelf ook nog over. Via hun inspraakrecht op het risico of dat dan ook zo is. Dat is wel gerepareerd in het STEEX-programma om wel het tegenwicht vanuit de coöperaties te regelen. Want die modellen zijn allemaal leuk. Ze zijn erg gericht op de achtervang als de partij die achter ons staat. Maar de achtervang komt pas aan de beurt. De coöperatie de maximale bedragen heeft gestort. Vandaar dat het evenwicht heel belangrijk is. Ook voor ons. Nou, die heeft deels op ingegaan. Dat risicoscoremodel is 2014 gaan werken. Dat heeft de business risk kant en de financial risk kant. Dat is in grote lijnen hetzelfde gebleven. Daar zit in de techniek wel wat wijziging in de loop der jaren. Niet zozeer in de business risk. Dat staat eigenlijk redelijk als een huis. Dat vind ik financial risk. Daarin is de ICR eigenlijk al heel steady en ook heel onomstreden in de norm van de 1.4 ook. Dat zien we ook coöperaties heel scherp zijn in sturing erop. Ook echt vaak wel komen als er dingen zijn waardoor daar mogelijk niet aan de norm wordt voldaan, incidenteel of wat dan ook. Daar word ik wel echt op gestuurd. En je ziet in het kader van de begroting ook dat deze echt wel serieus is. Hij heeft wel de wind mee gehad. Iedere renteherziening is een voordeel. Hij heeft ook druk gehad vanuit fiscaliteit. Per saldo zien we wel meer ruimte in ICR als je de ontwikkeling kijkt van de afgelopen 6 jaar. En sinds wanneer je dat ding gebruiken. LTV solvabiliteit is wat meer in beweging geweest, met name door het waardebegrip. En wat we daar eigenlijk ook zien is dat hij in mindere mate aan het knellen is gegaan in de afgelopen jaren. Het heeft ook wel met de beleidswaardeontwikkeling te maken, maar ook wel met een gemiddeld genomen stabiele schuld. De beleidswaarde, of de LTV, die gebruiken we eigenlijk met name bij, en dat noemen we dan de continuïteitsratio, maar we zien het eigenlijk als de leencapaciteit. In die zin van, wat is nou verstandig om te lenen, gegeven dat jij het bezit hebt op een sociaal, volksvestelijke manier. Nou, dat is voor discussie altijd het waardebegrip. Dat was op de bedrijfswaarde, dat is bij beleidswaarde, dat krijgen de marktwaarde ook. Tegelijkertijd wel op de marktwaarde borgen zou voor ons heel erg ingewikkeld zijn. Want de spread in marktwaardes is in verschillende regio's in Nederland echt gigantisch. De spread in de huur en de inkomsten daaruit is helemaal niet zo groot. Dus een woning binnen de ring van Amsterdam die een sociale huur heeft, die heeft niet een wezenlijk andere exploitatie dan ergens ver in het land. Maar de waardes, dat kan wel een drievoud zijn. En die beleidswaarde haalt dat er wel uit en dat is voor ons wel heel erg belangrijk. Soms verliezen we ons wat in de techniek, wellicht. Daar zitten ook nog wel soms wat vraagstukken. Maar het feit dat die met name de huur corrigeert is wel wezenlijk van belang. Als het nou om gaat, is de dekkingsratio met de DAAP-onderpandsratio voor ons wel het meest belangrijk. Vanwege dat model wat ik net liet zien. Want die bepalen uiteindelijk via de marktwaarde die we daarin meten. De indicatie van de potentiële schade die er is. Dat is de onevenwichtigheid die we proefden bij toen we dit financial risk model echt gingen gebruiken. Vestia is het beste voorbeeld. ECR ongeveer aan de norm. LTV solvabiliteit met beleidswaarde prima binnen de lijntjes. En toch was iedereen het wel over eens dat Vestia wel heel veel financiering in de hut had en heeft. Die met name toch wel in die langjarige hoge rente zat.
Dat zie je terug in die dekkingsratio. Die is daar met name relevant vanwege de gevestigde hypotheek. En dat is ook het getal waar wij in die zin het belangrijkst vinden. En die je dus ook als pijn voelt in onze afgesproken benadering in die Baselformule. En dat heeft ook zijn logica, want iedereen kent de casus WSG en heeft daar stevige facturen voor gekregen. Als je kijkt hoe kan het nou zo zijn dat daar alles bij elkaar 600-700 miljoen schade in heeft gezeten. Ja, het merendeel daarvan is toch het afwikkelen van de leningen. Met al die ook daar lange looptijden. En dat uiteindelijk niet meer vanuit de coöperatie kon worden opgehoest. Dat is één ding. Het feit dat je die langjarige verplichting daarmee in de borg krijgt vanwege het 100% risico. En dat maakt dat wij heel erg daarnaar kijken. Ik zal straks een plaatje laten zien hoe dat er dan voor de sector uitziet in de onderlinge verhouding met de LTV. Maar op zich heeft het nu niet heel veel problemen met de 70% norm. Een paar coöperaties heeft wel met die norm te maken. En daar kijken we wel hoe we daar in die ingroeiperiode mee omgaan. Want het is natuurlijk wel een beetje flauw om te zeggen van we willen hier een nieuwe ratio. Je voldoet niet vanwege de verplichtingen die je al had. En we stoppen er allemaal maar mee. Maar voor ons is het wel een relevant getal, want uiteindelijk laat het wel zien dat de coöperatie wel vol zit met verplichtingen. Nou, wat deze context ook wel leuk is, dat het gezamenlijk beoordelingskader is eigenlijk gaan leunen ook op dat business as risk model. Je ziet daar een grote mate van overlap in. Dat hebben we eigenlijk ook daar redelijk in overleg met de AB op kunnen voortborduren. Er zitten natuurlijk wel bredere thema's, omdat in het gezamenlijk beoordelingskader meer zit. En er zijn ook afspraken gemaakt wie in principe waarvan is. Daarin hebben wij het financiële deel met name te beoordelen waarin wij de AB ook informeren. Wel logisch, want uiteindelijk moeten wij vanuit de financiële positie ook bepalen verborgingsruimte geven. Binnen het business risk domein hebben we ook gezegd, nou, het bedrijfsmodel hoort daar ook bij. Want dat gaat al heel erg nadrukkelijk over de vastgoedstrategie, de opgave, de kwaliteit en het beleid. En dat domineert wel in de onderbouwing wat de financieringsvraag ook is. Dus uiteindelijk de financieringsbehoefte voert. Met name die transitieprogramma's erin zijn heel belangrijk, omdat die het investeringsprogramma zijn. En je kunt een begroting nooit lezen zonder de strategie erachter en het verhaal erbij. En dat is ook wel mooi, dat zien we ook echt wel terug, dat wij goed die strategieën en die coöperaties kennen en ook die vertaling daarvan steeds nadrukkelijker kunnen bespreken en zich zien ontwikkelen. En er zitten ook trends in, dat zien we ook. Heel lang zijn coöperaties dan wat voorzichtiger geweest. Je ziet de strategie echt wel meer vertrouwen komen in de investeringsprogramma's. Een trend naar ingrepen bestaande voorraad. Maar ook wel echte grote verschillen in het land, in keuzes daarbinnen. Wat we daarbij ook doen is, want het is allemaal leuk. Veel coöperaties zitten vrij ruim in een jas als je alleen maar naar de financiële ratios kijkt. Het ministerie is goed in het sturen van brieven, die heet de IBW, om u te wijzen op dat er heel veel ruimte in zit. Tegelijkertijd vragen wij de coöperatie in toenemende mate gewoon om een visie op het vraag van hoe ziet dat duurzaam verdienmodel eruit. En dat is geen zwart-wit definitie, dat hoeft ook allemaal geen wetenschappelijke studie op tafel te komen vanuit de coöperatie. Maar we horen wel graag een verhaal. En waaruit ook een stuk visie blijkt, hoe kijk je nou naar Castro? Want de sfeer van ook opgavemiddelen, maar ook soms prestaties met gemeentes zit wel heel erg in. Van nou, jij hebt leencapaciteit, ga maar lenen. De vraag is wel hoe je uiteindelijk die kaststroom met elkaar in verhouding houdt. En in welke mate dat je dat bijlenen ook verstandig vindt. Kijk, zolang het aan alle criteria voldoet, mag het van ons. Maar je kunt jezelf natuurlijk maar één keer vol denken als je dat zou willen. En vaak zie je coöperaties daar ook wel. We horen graag de bewuste terminologie bijvoorbeeld van. Nou, we zetten een stuk vermogen in om nu een slag te maken. Dat is prima, dat is het een keuze. Dat is anders dan blind naar de normen rekenen. Coöperaties zijn hier ook echt mee bezig. We zien daar ook echt wel dat de vastgoedstrategie en financieringsstrategie samenkomen. Dat is ook wat we hier mee beogen. Dus we stellen vaak vragen over: joh, hoe kijk je nou naar die kaststromen? Wil je ook lenen voor je bestaande voorraad en waarvoor dan? Of hoe zie je dat? In welke mate? En wij snappen ook dat dat verschilt. Als je een heel groot beschikbaarheidsprobleem hebt in een schaarste gebied, dan is het anders dan in een ontspannende regio. Dus dat is ook geen one size fits all verhaal wat wij hier verwachten. En wij snappen ook die verschillen.
is niet zozeer in ons al te veel van te vinden wat de uitkomst is, maar het proces en de visie, die mogen wij wel verwachten, zeker als volumes serieus groeien en die zien we ervan. Nou, wat we daar ook vaak wel terug zien komen, we heel kijken naar een risico in de opbouw van je leningportefeuille. Wegen van renterisico, flexibiliteit, kort en lang en dat soort vraagstukken. En dan kijk je ook naar het fenomeen waarde. Dat kwam net ook al terug, hoe is de toekomstige waarde bij investeringen? Hoe kijk je daarna, hoe werk je daaraan? Werk je met rendement of niet, of onrendabel? Van ons geen expliciete voorkeur hoe je dat doet. Maar wees je wel bewust hoe dat spelletje werkt. En nogmaals, er zijn veel regionale verschillen. Dat is zeer nadrukkelijk aan de orde. En je ziet daar ook echt al bepaalde kleuren. Nou, dat mag ook. Hè. Dus we zien coöperaties die zeggen van, we vinden betaalbaarheid belangrijk en die verduurzaming die nemen wij voor ons rekening. We zien een coöperatie zitten daar toch strakker in, die daar toch proberen in de huren iets mee te doen. Het is geen goed of fout. Keuzes hebben wel serieuze impact. En dat is wel met name wat wij graag als bewustheid zien. Ja, en vaak is er ook op de vraag, hoe zie je de opgave op termijn? Hè? Duurzaamheid is echt een thema, dat snappen wij ook. Dat is natuurlijk breed in de wereld zo. De vraag is soms wel, hoe ga je daarmee om? Is het een bubbel? Is het van nu? Hoe is je marsroute daarin? En wat voor opgave zie je op termijn? En de filosofie van, joh, we hebben eigenlijk voor heel de voorraad en strategie bedacht richting 2050 en we kunnen dat al eerder. En dan zijn we klaar. Dat geeft ook altijd al iets ongemakkelijks. De wetenschap dat je eigenlijk in het voortbestaan van je bedrijf waarschijnlijk niet klaar bent. Een stuk reflectie op dit onderwerp gaan wij niet al te veel over terugschrijven in de brieven. Wij soms wel de oproep om er goed over na te denken. Maar het is geen zwart-wit verhaal. En dat zou ons ook niet passen, want daar komen we toch op die stoel terecht. Dus van ja, kijk. Nou, even wat plaatjes. Geborgd volume. Ik werk sinds 2014 bij WSW en destijds begon het op 86 miljard. Dat is allemaal big, beautiful, klinkt leuk, wat kun je ermee? Maar het zegt wel iets, dat getal ging naar beneden en dat ging richting 80. En het was, we zijn het ook wel steeds meer gaan reflecteren. Het is wel ongelukkig als je dat soort getallen ziet, dat soort ontwikkelingen ziet. Druk op de kaststroom vanwege VPB en verheffing, allemaal begrijpelijk. Maar blijkbaar was er nog ruimte om af te lossen. En die beweging is nu wel aan het kenteren gegaan. Eigenlijk sinds 2020 zie je dat de lijn omhoog loopt. Die is ook wel vrij hard. Die komt verderop nog terug. Dus de prognose bij laat zien. En dit herkennen wij ook uit de DPI's, maar ook uit het gesprek. Het vertrouwen dat er is om nu echt wel te lenen. En die jaren van 2014 tot 2017 hangen de woningwet, onzekerheid in de markt ook wel. Zagen we echt wel terug, waardoor dat dan toch vrij stabiel bleef. Want in die netto aflossing van een miljard of 7 zit ook nog een stuk opbouwliquiditeiten, buffer, derivaten voor een aantal corporaties. En als je dat beschouwt als niet beschikbaar voor de doelstelling, dan is de daling eigenlijk groter. Goed, dit is dus nu doorbroken en dat zien we dit jaar ook eigenlijk nog iets harder gaan. Als je hem wat verder uitschaalt, dan zie je dat volume dus redelijk rond die 80 blijft, net daarop in die jaren. Als je nou kijkt naar die dienstenlening, want dat is natuurlijk wel waarvoor we uiteindelijk dat 100% risico aan het lopen zijn, die uit het uitdrukking brengen in die marktwaarde, dan zie je dat die heel erg impact heeft. En dit weegt door in die weegschaal van aan het begin. Dit getal marktwaarde leningen ontwikkelde zich in 2020 harder dan de activa-stijging, die ook serieus was. En dat maakt dat de toets zoals wij nu doen op DVI-cijfers 2020 toch wat minder ruimte geeft dan een jaar eerder. Dan zegt ja, de activa zijn stevig geplust. We zijn niet tot verrassingen gekomen met coöperatie in de problemen zijn, dat zeker niet. Maar deze die tikt zwaar door in die financiële posities en de absolute getallen. Nou, rentecijfertjes die ga ik niet uitgebreid stilstaan, want die kent u vanuit uw eigen coöperatie. 2020 was in die zin, ging gemiddeld genomen is dit alles door elkaar qua looptijd, ging die richting zelfs 1,5% richting 0. Varieert natuurlijk bij looptijd of je echt 0 had of nog 1%.
Op portfeuilleniveau loopt die hard terug naar 3%. En daarin zien we ook een trend dat een aantal coöperaties achterblijft. Een aantal coöperaties die de schuld niet verjongen kunnen. Of zich toch echt lang hebben vastgelegd met derivaten. Die raken achter. Dat zien we, die groep zien wij. Deels lost zich dat ook weer op. Omdat veel breaks vallen in die derivaten. En dat er ook wel weer uit aan het lopen is. En naar verwachting zou dit plaatje zich sterker moeten gaan bewegen als daar meer schuldvernieuwing plaatsvindt door nieuwe leningen aan te gaan. Nou, wie zijn dan die financiers? Dat zal u niet verbazen. Dat zijn zeer stabiel BNG en NDB in een bepaalde onderlinge verhouding. Dat zijn bijna niet andere banken en dat zijn nog enigszins de institutionele investeerders. Gemeentes nog weinig, toen nog een beetje herfinanciering. En dat is het dan. Dus we hebben daar gewoon met NWB, BNG van doen. Wat wij al proberen is de documentatie zo toegankelijk mogelijk te maken voor nieuwe partijen. Want wij snappen ook dat hoe meer competitie, hoe scherper het zou kunnen zijn. We passen er wel voor om daar een platform in te zijn. Dat is een ander om dat te regelen. Omdat we toch wel onafhankelijk willen zijn in, in dat contract. Kan die ambitie van die sector dan duurzaam geborgd worden of blijven? Dat is opgave middelen geweest. Daar heeft u ongetwijfeld kennis van genomen de afgelopen periode. Daarvan is het verhaal, ja, in 2035 is er een tekort van 30 miljoen becijferd. Dat kwam eigenlijk ook in de herrekening vorig jaar, de ORTEC, nog eruit. Dit is wel een uitgangspunt te verstaan, dus je hebt daar wel, ja, hoe verder je in de toekomst komt, hoe meer keuzes daarin. En dan zie je wel dat wij hebben daaraan gerekend als een soort van penningmeester, zou je kunnen zeggen, vanwege de data die we hebben. Was ook goed om te doen, wij ondersteunen dat, want wij maken daarmee ook op een mooie manier het risico in de sector zichtbaar. Dat is ook voor ons van belang, in die totale sectorbenadering. En wij hebben hier ook geëist dat als wij rekenen, want daar werden we dan toch over aangekeken, dat we dan wel de randvoorwaarden van de sector zouden meenemen. Omdat er gelden nou bijvoorbeeld caps voor omvang. En wij zijn niet van IBW-plaatjes. Alle coöperaties op 1.4 zetten in de ICR, dat kan je doen. Rekenkundig is dat heel makkelijk, maar dat betekent wel het kansen op aanspraak en kansen op problemen en coöperaties die mogelijk in problemen zouden komen, daar gewoon weer op toenemen. Dat zou je op zich iedereen uit kunnen leggen op die je op straat tegenkomt. Dat komt dan in dat model ook terug als een hogere kans op aanspraak. En dat rekent dus ook door. En dat betekent dus, als je dat gaat doen, hangt er een prijskaartje aan het borgstelsel. Wat ook wel logisch is. En dat creëert ook randvoorwaarden en beperkingen daarvoor al. Dus iedereen op de 1.4, dat haal je dan niet. Dat soort dingen hebben we ook wel geëist en daarmee willen wij niet mee in de politiek. Maar wat je op een gegeven moment wel ziet, daar zit een bepaalde prioritering in. Dat duurzaamheid eigenlijk prio 1 is en er dan nog ruimte is voor nieuwbouw. Coöperaties in de praktijk in hun gebied dat soms ook wel omdraaien en dat kan ook heel begrijpelijk zijn en prima. En dat heeft wel direct impact als je zelf gaat rekenen. Dat zien we bijvoorbeeld in bepaalde regio's ook terug. Wij worden heel blij van bewegingen die we zien dat in bepaalde regio's en in Twente en Brabant zijn voorbeelden, die zijn echt overal in Nederland te zien, coöperaties met elkaar gaan zitten van joh, hoe ziet dat er bij ons nou uit? Want bepaalde regio's worden gekleurd als beperkt in middelen. Je voelt wat een Rijksoverheid daarvoor benadering bij zou kunnen bedenken. Maar we zien dat zelf toch ook op een bepaalde manier. En dat sterkt, als het goed is, strategie- en transitieprogramma's ook voor jezelf. Dus in die zin bespreken wij dat ook graag. Niet om er al te veel van te vinden, wat je daar voor keuzes in maakt. Maar wel om daarin te zien welke risicobeweging er eigenlijk zit in die toekomst. Zeker omdat dit is ook het tekort loopt op. Maar dat betekent ook dat er dus tot aan dat tekort wordt geleend. Ontwikkeling die we verder wel zien en die dat toch ook bedreigend is, dat we hebben leuk gerekend met opgavemiddelen. En een standaard uitgangspunt daarin is dat de huur en inflatie volgend zou zijn. Nou, dat ging gelijk al mis eigenlijk. En daarvan hebben wij bijvoorbeeld ook al gezegd, dat gaan we dan dus ook laten weten aan BZK. Van joh, weet, dit is niet 150 miljoen, dit zit in de grondslag. Maar dit heeft veel meer effect als je dat niet repareert. Daarmee wordt denk ik, hebben we ook wel onze impact vanuit die rol. Dus dat rol zou even doen.
Nou, we hebben verder naar zitten te kijken, en dat doen we al een paar maanden, van wat zou er uit de kabinetsformatie kunnen gaan komen. Daar zit niet zoveel schot in zaak, maar wij zien wel dat wonen op de agenda staat. We vragen ons dan nog een beetje af hoe volkshuisvesting daar binnen geëermarkt wordt en hoe dat daadwerkelijk uitpakt. En zo'n verhuurheffing, dat lijkt positief, dus dat zien we ook, maar daar rekenen we ook wel aan hoe dat dan werkt. En wat we met name ook naar kijken is van wat gaat dat duurzaamheidsverhaal betekenen. En nu is het toch nog redelijk aan jou als coöperatie wat voor strategie je daarin hebt. De gelinde label D-doelstelling die er eerder was. En daar zit het probleem niet zozeer. Maar de route naar 2050 en hoe verplichtend dat wordt of niet. Dat zijn wel dingen die wij heel erg nadrukkelijk volgen. Wat daar dan uitkomt. Ik had er nog even bij gestopt en ik had het daar net al even over. Hoe ziet die vermogenspositie van die deelnemers er nou uit? Nou, elke coöperatie is zo'n blauwe punt. De grote wolk die zit in principe mooi in het midden. En wat wij dus met name doen is langs twee assen naar die vermogenspositie kijken. Ultiem vanuit de dekkingsratio, maar in het borgingsproces meer vanuit de LTV. Waarbij de dekkingsratio dan weer de randvoorwaarde is. Maar we hebben dus een paar van deze stippen zitten in die lijn. Dus een paar coöperaties hebben daar dan hinder van. Die ene daar rechts, dat is die hele grote Vestia. Daar kan ik heel vertrouwelijk over doen, maar die is toch wel duidelijk. En de rest zit een paar rondom die norm en het meeste in het midden. Die paar daar links hebben waarschijnlijk een zeer beperkte geborgde portefeuille. Of zijn hele kleine weercoöperaties, want iedereen zie je wel een even groot stip. Dit plaatje ziet er nu gewoon in die zin gewoon prima en robuust uit. En dit is wel, dit heeft voor ons wat meerwaarde om langs die twee lijnen te kijken. Coöperaties wel zeggen van ja, die 70%, ik zit die dekkingsratio en de onderpandsratio wat matig. Ik kan daar niet op sturen, dat is lastig. We kijken wel even van hoe ga je daar in de prognose naar kijken. Vestia zat daar ook wat schizofreen in, want men voldeed op een gegeven moment dus bij beleid van de LTV solvabiliteit, de ICR in de prognose wel. En men vond ook wel dat het toch niet gezond was, maar dat getal was dan ook alweer een ding, want daar kon men niet op sturen. Toch kun je hem wel simuleren. Wat we wel aanraden als het wat spannender is, kijk nou eens goed naar hoe dat ding zich ontwikkelt als je hem gewoon aanneemt dat de rente niet wijzigt. En wat doet hij dan? Want je ziet wel dat iedere rentebetaling die jij doet, die verdwijnt wel uit de grondslag. Dus het uitzichtsloze verhaal wat daar soms geldt, van, joh, daar kom je nooit vanaf, dat is ook niet helemaal waar. Je bent alleen gevoelig voor externe omstandigheden. Maar daar willen we juist ook wel doorheen kunnen kijken in welke autonome ontwikkeling zit eronder. Zodat je goed kan snappen hoe gevoelig je bent voor die marktontwikkeling. Dus dat is de oproep die wij doen. Prognosticeer hem niet, maar laat wel vanuit de huidige waarde zien hoe die zich ontwikkelt. Want in principe, via je rentevoer, betaalt een hoofdsom die eruit loopt, die je kan dragen, loopt die wel naar beneden. En die activa waarde in beginsel, hij zal niet eeuwig blijven stijgen met dit soort percentages. Dat de waarde beter vasthoudt dan het passief, dat is wel duidelijk. En dan kun je daar toch een beetje een route in gaan vinden hoe je in je lange termijn strategie zou willen vangen. Wat we verder wel kijken is van om zo'n als je dicht bij die 70% zit, dan zijn wij eigenlijk niet bereid om voor de volledige looptijd van 50 jaar bijvoorbeeld te borgen. Dat geeft soms discussie, want je kunt een gunstige lening toevoegen. Tegelijkertijd, hoe langer die lening is, hoe langer die verplichting vanwege die rente die toch meetikt. En dan ben je automatisch gevoeliger voor de beweging naar beneden. En dat is in dit geval de lagere rente. En wij kunnen achteraf ook niet uitleggen van ja, we vonden toen toch dat we nog door moesten gaan met borgen, ondanks dat we het misschien wel wisten, maar we hoopten toch ook dat die rente nog echt niet meer lager kon. Betekent wel dat door met die looptijden wat meer te spelen in dat soort context kun je zeggen, nou ja, prima als jij een 10-jaars lening pakt of een 8-jaars lening en die past in jouw vervalsschema op een normale manier, dan kunnen we daarin mee in plek van een hele lange. Dus dat is ook bijvoorbeeld maatwerk wat we daarin doen. Sturen kan je er verder niet op, maar het begrijpen is denk ik wel van belang. En weet dat hij er bij ons hard in zit en dat wij hem hebben afgesproken en die voor ons ook de lesson learned is vanuit de gevallen die we kennen en heel relevant. Dus hij blijft in die zin ook wel, hij is wel belangrijk voor ons. En als je heel ver van de norm zit, dan hoef je daar weinig mee te doen, denk ik, als coöperatie.
Dan kun je hem laten zien en dan is het denk ik klaar. Maar naarmate dat er bepaalde trends in zitten, is dat goed om het ding goed te snappen. Want je kunt wel degelijk sturen in ook leningen die je wel aantrekt en daar een bepaalde strategie op inrichten. En het plaatje van net nog even afmakend, waar ik het al over had. Hè. Wat je dus ziet is dat groeiend vertrouwen en die oplopende schuld. Dit zijn de DPI'tjes, die stippenlijntjes. Daar zit realisatie voor. Dat is de zwarte lijn of de donkere lijn. Wij zien altijd een opschuivend effect in realisatie. Daar kan de AD soms ook op aanslaan. Die vindt dan iets van de realisatiekracht. Daar zijn wij iets minder van. Wij zien graag de strategie doorgerekend. Want dat laat het risico zien wat in de strategie zit. En wat in principe de coöperatie graag zou willen doen of een plan is om te doen. En dat het niet helemaal lukt, dat kennen wij. Dat is ook altijd wel een beetje zo in vastgoedbesluiten en processen. Met alle context die daarbij zit. Soms zien we wel coöperaties denken van hier is de prognose misschien wel heel matig bedacht, maar over het algemeen is dat niet zo erg. Wat we dus wel zien is de DPI leidt tot een financieringsbehoefte die nadrukkelijk bijleent. Dat is het rechte plaatje. Dan zou het geborgd volume toch over die 100 miljard gaan groeien. Dat kan ook binnen het huidige stelsel prima. En met een wat steilere lijn, dus daar zit nadrukkelijk meer plannen in, ondanks dat doorschuiveffect. Dus